Amen. You may sit. We have a special music from our children. No? Let's see. Oh yes, that is correct. We have Brother Henk Mueller with us. He does a charity work in Romania as well as in Pakistan, and he spreads the gospel in that way with food, and also sending some donations for people to build some water pumps as water is scarce in Pakistan. And he also does a lot of ministry with children. Ja, we gaan Henk Muller naar voren vragen. Hij gaat iets zingen, zie ik. En hij gaat iets vertellen over zijn werk in Roemenië en Pakistan. Waar ze dus de mensen daar helpen met allerlei dingen. En hij gaat er meer over zeggen. Dus we gaan hem een beetje tijd geven daarvoor. Goedemorgen. Ik heb de hele morgen nog geen liedje gespeeld, omdat ik was, ongelukkigerwijs had ik een ongeluk deze week, 2 weken geleden, grote takken op mijn arm gekomen. Heel handig en nu kan ik een beetje spelen. Ik heb even, I didn't play for a little while because I had an accident while helping with the tree here with my arm. One branch came on my arm, but now I am better again and I will sing. Yeah. Yesterday we had some discussion about the name of God and the Godhead, yeah? Ja, gisteren hadden we het over de Godheid en in de lezing. And even in our Adventist church, there's discussion about Jesus. Is he God or not? Ja, en zelfs binnen onze gelederen heb je mensen die twijfelen aan, is Jezus God of niet? Stephen, can you project the song? Okay, then I wrote this song about I am, the name of God. Dus dit liedje heet Ik ben wie ik ben. I am who I am. I am, says the Lord, God Almighty. I am who I am, who was, who is, and who will come again. Wonderful Counselor, mighty God, everlasting Father, Prince of Peace, wonderful Counselor, almighty God, everlasting Father, Prince of Peace. I am who I am, says the Lord, God Almighty. I am who I am, who was, who is, and who will come again. Wonderful Counselor, mighty God,
Everlasting Father, Prince of Peace, Wonderful Counselor, Almighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. I am who I am. I am, says the Lord, God Almighty. I am who I am, who was, who is, and who will come again. And now please the little PowerPoint. De PowerPoint. Oh. Ja, maar oh. in de taal waar je wil. Ja. Ja, dat is niet echt duidelijk, hè, hier, maar goed. Ik had het veel beter even moeten doen, maar ja, door die arm is het allemaal niet zo goed gelukt. Kan ik deze gebruiken? I tried to do a better PowerPoint, but it's... In the meantime, there are so many developments. Wij kunnen het hier zien, ja. Even, kun je mij horen uit deze? Hallo? Okay, I come already... Oh nee, in Nederlands maar. Ja, doe maar. Vanaf 91 kom ik al in Roemenië. Since 1991, I'm already going to Romania Met hulpgoederen. with goods. En nu ging ik op en neer wat 200 keer. I think I've gone back and forth for 200 times at least. En dat is ongeveer 2000 kilometer weg en 2000 kilometer weer terug. About 2000 kilometers to go and 2000 kilometers to come back. Maar inmiddels woon ik daar nu, zo'n 5, 6 jaar. But since the last 5-6 years I live there, En daar ben ik heel intensief ermee bezig. and I'm very intensely working with this project. We concentreren ons vooral op kinderen, kinderprogramma's. We concentrate there a lot on children's programs. We hebben een multifunctionele zaal gebouwd, We midden in een zigeunerwijk. We have built a multifunctional room in a, hoe zeg je dat? Zigeunerwerk? Gypsy quarter, yes. Ongeveer 150 gezinnen met 300 kinderen. About 150 families with 300 children. We hebben een keuken gebouwd waar we eten maken, vooral voor kinderen. We built a kitchen where we can provide meals. Een opslagplaats. And of course a distribution center. En we hebben nu net kort geleden afgerond een speelterrein, een sportterrein. And now they made a playing terrain. En we hebben ook, even ter erkenning van ons werk, heel leuk. We hebben ingeschreven op een project met nogal veel geld, een Zwitserse stichting. There was a Swiss foundation that was providing funds for a good project, and so projects who were doing something good for society could apply with them. Notabene 362 stichtingen en verenigingen hebben op ingeschreven. There were 362 foundations wacht even. There were 362 foundations and groups that applied to get this support, and we got it. Het gaat om €150.000. It was 150,000 euros. En, maar ja, dat kunnen we niet zomaar in de broek steken. Dat doen we sowieso al niet. We can't use it for ourselves. We have to show, of course. Maar er is een heel programma aan verbonden. But there en is wat a is whole program connected to it. de ontwikkeling van de zigeunerbuurt. Development of this gypsy quarters. We ontvangen heel veel goederen uit Nederland. Ik werk heel
sterk samen met een grote stichting. We get a lot of goods also from the Netherlands. En wij distribueren. We are connected with a big foundation and we distribute it over there. Maar het liefste geef ik als we er ook iets voor doen. But I love to give when I also have to do something for it. Zigeuners, heel veel zigeuners zijn een beetje rommelig. Dus, Many gypsies are a bit messy. ik ken ook hele nette zigeuners, maar waar wij werken zijn ze rommelig. Where we work at least they are quite messy. Gooi je alles maar een beetje hè, zo. They throw things around. Dus ik zeg jongens, kom, schoonmaakactie, allemaal zakjes geven en zo. En dan krijgen jullie een voedselpakketje. So we work together in the sense like, come on, everybody, here is a bag. We clean up the area and then you'll get your food package. Zo, en we hebben bijvoorbeeld ook groenteprojecten, tuinbouwprojecten. We also have agricultural projects. Zo'n 30 families krijgen van ons potenaardappels en zaden. We hebben dit jaar 8 ton aan potenaardappels gekregen. 30 families got seeds to plant things. Hoeveel was dat? 8 ton, 8000 kilo. 8,000 kilos of potatoes to sow. Grotere en kleinere stukken. Dat gaat doen. Bigger parts and smaller plots. Maar zij moeten het werk doen. Wij doen het werk niet. But they have to learn to do the work. En zij kunnen ook de gehele oogst dan binnenhalen. And also they enjoy the harvest, of course. In het kader van zelfvoorziening. Yeah, so that they learn to take care of themselves. Door veel kinderprogramma's. We do a lot of children programs there. In zo'n zigeunerkwartier, maar ook buiten de dorpen. In the Gypsy Quarter, but also in the villages around. We renoveren en bouwen eenvoudige huisjes. We renovate and build little homes, simple homes. En we hebben vooral de stelling, als we echt structurele hulp, zo'n grote hulp geven, dan mogen ze niet roken en mogen ze niet drinken. And if we give that structural help, they may not smoke and they may not drink. Oké, Roemenië, daar kan ik heel veel over zeggen. I Maar nu can tell Pakistan. a lot about Romania, but now about Pakistan. Is er niet genoeg werk in Roemenië? Is there not enough work in Romania? Jawel. Maar ja, Oh yes. soms heb je in je leven, Sometimes in your of misschien ook life, vaak, dat God jou iets laat zien. God shows you something, Zeg maar een deur die open gaat. a door that opens. En als je daar niet naar binnen gaat, And when you don't walk in, dan ben je niet goed bezig. then it's not good. En zo ontmoette ik iemand op Facebook, op Messenger. I met somebody on Facebook. Een jonge man, a een young evangelist. Ik zei, evangelist, een christelijke evangelist. A Christian evangelist in Pakistan. Maar Pakistan is toch islamitisch? But isn't that Islamic? Ik kwam er later achter, 96% is islam. 96% is Islamic. En ik hoor van Moslim. Diever, Pakistan is meer fanatiek dan in India. And Gevaarlijk. Pakistan is more fanatic than India, what I understood from Brother Deaver. Hij vroeg om een brommetje om van plek naar plek te gaan om te evangeliseren. He asked for a little moped, so to evangelize from place to place. Ik keek op zijn Facebookpagina, nota bene, ik zag hem daar. I looked on his Facebook page and he was preaching there. En dat was in een steenfabriek. It was in a stone factory. Daar maken van die mallen maken ze van klei van die mallen en dan gooien ze dat om en dat wordt gedroogd in de zon. From clay they made these forms and then they make the stones and then they have to be dried in the sun. En dan wordt nog een paar keer omgekeerd en dan komt het in een hele grote oven. And then they turn it a few more times and Steven. then it goes into a big Perhaps you oven. can show some pictures because okay, these are members of the Association Romania. Like this, like you see, they're Kijk, hier drying zie there. je, zo I hier, have much better pictures, but ik heb betere foto's nog, maar hier zie je die stenen drogen. and then they come in dan komt het in een hele grote oven. And then it's put in a very big oven. Even weer, kom Steven, even erbij blijven. Oh ja, nou dat is een filmpje. Laat maar verder, want ik heb niet zoveel tijd. Nou ja, doe maar. En in dit soort fabrieken, daar werken eigenlijk de meest armen. In this Hello, what's your factory, name? the most poor work. En christenen, die work. worden gediscrimineerd, die krijgen de slechtste baantjes. And Christians are discriminated, they get the worst jobs. Shalom alaikum. Dus Salam. over heel veel
heel veel die werken daar. Many work there. En hij ook, maar ja, hij zei tegen mij, ik zeg, hoeveel verdien je dan? He works there and I asked him, how much do you earn there? Ja, het kwam erop neer met 5 personen van hun gezin, de hele maand. Wel 4 uur per dag, want het was soms heel heet. Maar €100 per maand. €100 a month. And they have to survive with a family of 4 or 5 with Maar that. ik zeg, je bent evangelist, dat is jammer. Je bedoelt allemaal verknalde tijd. Je moet evangelist zijn. And then he has to work and he is evangelist at the same time. I said, it's a pity of your time that you have to work there. Nou, uiteindelijk ik heb hem in contact gebracht met predikanten, bla bla bla. We got him in touch with other pastors. Maar je kunt niet iemand zomaar geloven natuurlijk. op Because you Facebook. cannot just believe somebody on Facebook. Uiteindelijk is hij gedoopt 15 november vorig jaar. 15 November last year, 15 November he got baptized. En ik en Eline, die zit ook ergens hier, die was er ook bij. Eline Haar man and die, I haar man were die kon there. niet. Her husband was not Geweldig, able we to waren come. erbij. En hij is een week later met een thuiskerk begonnen al, had er 60 mensen thuis. A week later he started a home church and he had 60 people there. En we begonnen met een schooltje. Ik zeg And we started with a little school. want hij wou graag dat zijn jongere broer en 3 jongere zusjes daar naar school gingen. Dat hebben we ook gedaan. He wanted his younger brothers and sisters to be able to go to school there. We stuurden hen naar een goede christelijke school, Moria. There was a Christian school, Moria. Ja, dan moest je een kostuum hebben en dan moest je een heleboel wel wat centjes. But yeah, they need a costume and it is costing some money. Er zijn 30 miljoen kinderen in Pakistan die niet naar school gaan. There are 30 million children that don't go to school at all. Zo alles wat ze meekrijgen, dat is een goede zaak. So all that they are able to learn is a good thing. Dus wij begonnen een thuisschooltje ook met 16 kinderen. So we started with 16 children. En heel bazaal, alleen maar lezen Reading, en schrijven, writing, en een beetje rekenen, a little math, maar vooral bijbelstudie. but especially Bible study. Want ons doel is de kinderen voor te bereiden op de spoedige komst van de Heer. Because we want to prepare the children for the soon coming of Jesus. Daar hebben ze geen universitaire of doktertitels voor nodig. And they don't need doctor titles or big studies for that. Als ze heel slimmerikjes zijn, dan kunnen we hen begeleiden naar hoger onderwijs. Maar daar hebben wij niet het geld voor, hebben we ook niet de faciliteiten voor. Yeah, if they really are very clever and they would want to study more, they have to find other ways because we don't have the We facilities hebben for onze that. organisatie PHM genoemd, Pakistan Homeschool Mission. Yeah, they named it Pakistan Homeschool Maar Mission, niet geregistreerd. but not registered. Want anders moet je weer voldoen aan gebouwen, aan gecertificeerde Because then you need leerkrachten. certified teachers, you need certified buildings and name it. En ook wat kerken betreft, And also as far as churches is concerned, dan krijg je allemaal controle, bla bla bla. then you have control. En als er meer de slechtere tijden aanbreken, And if there are worse timings, dan weet de overheid je ook makkelijker te vinden. then they know to find you Qua easier. vervolging en zo. Oké, As far as persecution is concerned. maar een lang verhaal kort te maken. But to make a long story short, Nu hebben we 11 ASIM's, 11 partners, now we have 11 partners met 400 kinderen die naar school gaan. with 400 children going to school. En 3 van hen... Halleluja, ja. En als ik geld zou hebben, heb ik over een maand heb ik 800. And if I would have the money for it, I could extend it to 800. Het is een land waar bijna niemand eigenlijk evangeliseert en waar de mensen hongerig zijn om het evangelie te horen. It is a country where there's hardly any gospel work and where the people are Steven. hungry. Can you do the pictures a little bit slower? But I don't look at the pictures because I don't have time. But I have a bit idea. Yeah. Ja, het is een barren land, you know. Het is een beetje droog land. Nee, niet barren, no. Het is gewoon een Onvruchtbaar, of? wijngaard van de Heer die nog helemaal open is eigenlijk. Ja. Oké, a vineyard of the Lord that is Er still zijn maar worked very little. 1,5% christenen. Only 1.5% Christians there. 20.000 Adventisten op 260 miljoen inwoners. 20,000 Adventists on 262 million people. 3 van onze partners hebben ook thuiskerken. 3 of our partners also have home churches. Hebben zo'n 500 mensen komen op die kerken af. 500. 500. Yeah, 500 come to these churches.
These home Eén van hen churches. gaat ook weer naar een dorp verder weg waar haar grootmoeder woont. One also goes to a place where a grandmother lives Er in zijn another eigenlijk alleen village. maar katholieken, They're near the only Catholics. maar zij wil Ja. alleen maar... Samaike is de enige die daar mag spreken. van And buitenaf. she is the only one who is allowed to speak there En ze from verwacht- outside. Ze verwacht binnenkort 400 mensen die komen. And she expects 400 people Mensen shortly. vragen al om gedoopt te worden. And there are people who are asking to be baptized. Kinderen... Children. Sorry. Kinderen en jeugd van onze scholen. Sorry. Als je ouder wordt, wordt emotioneler. Dus ja, kinderen en de jeugd van onze scholen zeggen ook, we willen graag gedoopt worden. Children of our youth who want to be baptized. Maar het is prachtig werk. It's beautiful work. Ja, wat kan ik nog meer zeggen? Ik kan er heel veel zeggen. U kunt gewoon achteraf mij aanspreken. We hebben foldertjes. We have pamphlets about it. En natuurlijk hebben we ook geld nodig, zoals u geld We nodig also hebt. need gifts for it. Ik kan u zeggen van, ik ken heel veel mensen met veel geld, ook binnen onze kerk. I know people who have a lot of means, Maar die begrijpen niet de ernst van de tijd. but they don't understand the seriousness of the time. Het kan in 2 jaar afgelopen zijn met je geld. In 2 years it can be finished with your money. Wat hebben we gezien in die COVID-periode? What did you see in the COVID time? In 2 weken was de hele wereld om. In 2 weeks the whole world was En flat verschillende bankrekeningen werden geblokkeerd. and many bank accounts were blocked. Er lopen nu in China duizenden mensen op straat omdat ze niet passen in het plaatje waarin ze zouden moeten There are lopen. many people also in China who are now on the streets who have nowhere to go because they are not fitting into the En die zijn niet system. eens adventisten waarschijnlijk, misschien niet eens christenen, maar die passen niet in het plaatje They wat de don't overheid fit hen opdringt. In the picture that the government wants them Ze bedelen op straat, into. als ze niks krijgen, verhongeren ze. Ze zijn gewoon uit hun huis gezet. They have been put out of their homes, they are begging, and if nobody helps them, Alles they're gonna die. Alles is gedigitaliseerd, één druk op de Everything. knop. Man. Everything is digitalized. En dat willen ze hier ook. And this is what they want to do here as well. Oké, u begrijpt mij. Ik ken kerken met, wel, we hebben een erfenis 10 jaar geleden met €500.000. Dat hebben ze nog. I know churches who started, or Ik ken een adventistische kerk met €500.000 op de bank. I know an Adventist church with 500,000 in the bank. En ze hebben dat nog 10 jaar later. And 10 years later, the budget is still the same. How Jongens, can wij that be? moeten zendingsgericht zijn. We have to be more mission-minded. Ik zeg niet, geef alles maar weg, maar zo is het, ja. I don't say give everything away, but at the same time, we have to be mission-minded. Kan je nog vertellen over dat die regen die is gekomen daar, bij de steenfabriek, die regen. Oh ja, dat er eventjes snel. Kijk, die steenfabrieken, dat is een hele miserabele omstandigheid. The stone factories are really miserable existence for De eigenaren zijn moslims, the owners are Muslims. totaal geen hart voor deze mensen. They have no heart for these people. Ze krijgen te weinig salaris, ze betalen get- te veel huur voor hun kleine stenen krotjes. They get too less salary and they have to pay too high for the little homes where they live, Dus which are very Op het poor. terrein dus, hè, van die steenfabriek weer. On the terrain of this stone Dan gaan ze lenen factory. van de moslimbaas. So they borrow from the Muslim boss to survive, basically. Waar ze met werken niet van af kunnen komen. But with working only, they will never be able to pay the Dus ze debt. zijn moderne slaven. They are the modern slaves of our time. En dat gaat van generatie op generatie. And the debt is taken over from generation to Het generation. leven is zo hard dat de ouders vaak jong sterven. Life is hard and the parents die early many Het times. gaat over op kleine kinderen. Je ziet dat kinderen van 5, 6 jaar werken
in hitte van 45 graden. Met Children blote of voeten. 5, 6 without shoes are working there in these factories already Wij with hebben- 45 degrees. Wij hebben nu 150 slippertjes alweer gekocht voor die kinderen. In the meantime, we have bought 150 pair of We hebben slippers zo'n 6 waterputten geslagen. and made 6 water wells, Elektrische pompen of E- handmatige. electric or hand manual pumps. En we hebben nu zo'n 12 kinderen vrijgekocht. And we also bought 12 of these children out of these factories En gezorgd dat ze bij familieleden komen. and put them in families. We hebben één zuster met 3 arme kinderen. We We have hebben one- geld gegeven om een groentewinkeltje te beginnen. One sister, we gave money that she could start a little vegetable shop. En we willen ook graag naaiateliertjes beginnen. Zodat ze zelfstandig, dat ze niet in die barre omstandigheden hoeven te leven. And also we are looking for quarters where they can do sewing so that they have Zo. something to live from. U begrijpt, kijk, we kopen alleen maar kleine campingstoeltjes, maar ze zijn er dolgelukkig mee. Meestal zitten ze gewoon op de grond. Many times they sit only on the ground. We bought them some chairs. Dus ze krijgen 1 keer per week wat eten. 400 What? kinderen, maar dat is toch heel wat geld. One time, 1 keer per week. 1 keer op Sabbat. Only on the Sabbath we provide meals for them. Om, But it are 400, so it's still quite some money also needed om de Sabbat te highlighten, krijgen ze op Sabbat to eten. to make Dit the is, Sabbath a feast. Dit is Angel, dat is een hele toepasselijke naam. This is Angel. Zij zijn Adventisten. Ze She zijn niet is- allemaal Adventisten, She onze is partners. Adventist. Not all of them Maar ze are, waren zondagkeepers en nu zijn ze Sabbathouders. but many of them they became Sabbath En keepers. Angel geeft 2 keer per week hun bijbelstudie. Angel online. is giving Bible studies online twice a week En there. ze nemen het in als voedsel op een hongerige maag. And they take it in as food on a hungry stomach. Lieve mensen, het is geweldig werk. The Ik people, it's wonderful work. voel me heel gezegend. Ik ben 72 jaar. I'm 72. I Al een feel very al een much beetje blessed. oude kerel, maar I'm dat God already- mij op mijn oude leeftijd dit soort werk geeft. Amen. Prijs de Heer. I'm already a bit old, but I'm thankful that the Lord gives me this kind of work. Ja, nog. Wat zeg je? Oh ja, ook dat nog, ja. Nu heb je heel veel hitte gehad, tot 49 graden. Now Maar ze there hebben was nu ook 49 watersnood. They have 49 degrees, but now they have also water needs. En wekenlang water en dan gaan die stenen kapot. En daar When- krijgen ze geen geld voor. When you have weeks with rain, then the stones break, and then these people don't get any money. Dus ze hadden al weinig en wat ze hebben geproduceerd, daar krijgen ze geen geld voor. But what they produced, then they even don't get the money Dus ik for heb it. kort geleden een urgente oproep gedaan om geld voor de mensen die wij kennen om voedselpakketten te geven. That's why I have done an urgent call for people to help donate in this situation. Maar mensen hebben honger People are hungry. en alles wat u kunt geven. Whatever you can miss is a blessing. For those who have children and would like them to join the children program, can approach my wife. Ja, degenen die kinderen hebben en die graag deel willen nemen aan het kinderprogramma, die kunnen Naomi volgen. As far as I understand, it is right now going on. En het gaat nu beginnen. Also, Ook for those who have been using our toilets, voor degenen die gebruik maken van onze toiletten, we would really appreciate once you use it if you can leave it clean. als u het gebruikt, dat u het ook netjes achterlaat. And at this time, for those who can kneel down with me for a word of prayer,
Voor degenen die kunnen knielen, zullen we can do so with me. gaan knielen voor gebed. Father in heaven, Hemelse Vader, as we partake of this communion, als we deelnemen aan het avondmaal, we ask you, Lord, sincerely, dan bidden wij u oprecht that you help us not take it with a proud heart. dat we het niet nemen met een trots hart. Not, Lord, just as another time that we take it, Dat we het zien als weer een keer dat we het innemen. but that you help us, Lord, have the experience from heart that is needed. Maar dat wij die verandering van hart hebben die we nodig hebben. And that your Holy Spirit be moving us Dat uw Heilige Geest ons to mag humility, bewegen and repentance, in nederigheid en tot bekering. and to reformation En dat we ware opwekking mogen ervaren. and love of the truth. En liefde voor de waarheid. In Jesus' name, In Jezus' naam. amen. Amen. So, just some short parameters Er zijn eventjes wat... on the communion. Oké, we gaan dus het avondmaal hebben. It is an open communion. Het is een open avondmaal. So, oh, we have some, Brother Stephen, we have some noise. Okay. These parameters are from the spirit of prophecy. Oké, dus er zijn enkele richtlijnen die komen uit de geest der profetie. So it is an open communion for all who have covenanted with Jesus Christ already. Dit is een open avondmaal, maar het is bedoeld voor ieder die dus al een verbond openlijk met de Heer heeft gesloten door de doop. Which means that they have already made the decision to be baptized. Dus er zijn al mensen die gedoopt zijn of het besluit nemen om gedoopt te worden. Regardless of any Christian group that you may be, is no problem. Ongeacht tot welke christelijke groep u behoort. Oh, we have to switch. Yeah? All right. Therefore, Zodoende, infants kinderen which have not decided or cannot decide yet to partake of the communion because they are too young, as Sister White says, die niet wilsbekwaam zijn om besluit te nemen om deel te nemen, zoals Ellen Wij dat beschrijft. so may not be ready to partake of the communion Die zullen natuurlijk niet deelnemen aan het avondmaal, because we do not baptize infants. omdat wij kinderen niet dopen. We doen niet aan de kinderdoop. But those young people Maar jonge mensen who have been already baptized, die al gedoopt zijn, who probably at the age of 12, 13, or waarschijnlijk die 12 of 13 jaar oud zijn, have already made the decision, can partake. die kunnen deelnemen. Secondly, Ten tweede, Sister White says that none should be excluded from this communion zuster Wijd zegt dat niemand buitengesloten mag worden van de avondmaal, unless they are in open sin. tenzij ze dus openbare zonde begaan. So, but okay, in this audience, we are not aware of that, of any case, In deze gemeenschap zijn we ons daar niet bewust van, but you and the Lord know maar we willen oprecht naar de Heer zijn. that you don't take the communion in vain. Dat wij niet het ijdel of lichtelijk opvatten. And we want to have this, I don't know what is the problem with the noise. Is the cable probably in my pocket? Oh. Okay. And we pray En we bidden that each one of us dat elk een van ons can humble our hearts
ons hart kan vernederen voor God. This is a ritual, whatever we may call it, of humility. Dit is een normaal gebruik van zelfverontmoediging. Many times we do it, but we still keep the pride on our hearts to others. Vaak nemen we deel aan deze ceremonie, maar dan houden we een gedeeltelijke trots vast. In John 13, In Johannes 13, the Bible says, daar zegt de Bijbel, verse 7, vers 7... Jesus answered and said unto him, Jezus antwoordde en zei tegen hem, What I do thou knowest not now, wat ik doe weet u nu niet, but thou shalt know hereafter. maar u zult het later inzien. Peter saith unto him, Petrus zei tegen hem, Thou shalt never wash my feet. Jesus answered him, If I wash thee not, thou hast no part with me. u zult mijn voeten in der eeuwigheid niet wassen. Jezus antwoordde hem, als ik u niet was, hebt u geen deel met mij. Simon Peter saith unto him, Lord, not my feet only, but also my hands and my head. Simon Petrus zei tegen hem, Heer, niet alleen mijn voeten, maar ook mijn handen en mijn hoofd. Jesus saith unto him, He that is washed, Jezus zei tegen hem, wie gebaad heeft. or he that is baptized, Hij die gedoopt is, met andere woorden. needeth not save to wash his feet, but is clean everywhere, and ye are clean, but not all. Heeft slechts nodig dat zijn voeten worden gewassen, want hij is al geheel rein. En u bent rein, maar niet allen. For he knew who should betray him, therefore said he, Ye are not all clean. Want hij wist wie hem verraden zou, daarom zei hij, u bent niet alle rein. From the pen of inspiration we know Uit de geest der profetie weten we that the disciples had entered the room with feelings of resentment. dat ze toen ze de zaal verlieten met onzekerheid, bezorgdheid. It says here, Er staat, another cause of dissension had arisen. another close, Cause of dissension. Oké, dus een andere reden van, tweedracht was weer gekomen. At the feast was customary for a servant to wash the feet of the guests. Dus het was gebruikelijk dat de dienstknecht of de dienstmaagd de voeten ging wassen van de aanwezigen. It says the pitcher, the basin and the towel were there. Er was daar al een bak met water en ook een handdoek. And readiness for the feet washing. En alles stond gereed om de voeten te wassen. But no servant was present. Maar er was geen dienstknecht aanwezig. Our natural nature, our natural heart refuses to humble down. Onze natuurlijke neigingen van ons hart, die weigeren ons zelf te verontmoedigen voor God. I don't know that person well. Ik ken die persoon niet zo goed. I have heard things about her or Of him, ik heb een en ander van die persoon gehoord. and our heart refuses. En ik weiger. It says, it was the disciples' part to perform it, Het was aan de discipelen om dit uit te voeren. but each of the disciples yielded to wounded pride. Maar ieder van de discipelen hield vast aan, aan zelfzucht. Determined not to act the part of a servant. En ze weigerden dus de rol van een dienstknecht op zich te nemen. All manifested as stoical unconcerned, seeming unconscious that there was anything for them to do. En allen handelden alsof er niets was wat hen te doen stond. How did Jesus know that they were proud? Hoe wist Jezus dat ze trots waren? By their silence. Door hun stilte.
By what are we proud many times? Hoe laten we zien dat we vaak trots zijn? Socially okay, Sociaal gezien is het oké, but not for the Holy Ghost. maar niet voor de Heilige It's Geest. not okay. Is het niet goed. By their silence, they refused to humble themselves. Door hun stilte lieten ze zien dat ze eigenlijk weigerden zich dienstbaar op te stellen. How could he show that it is loving service through humility? Hoe kon hij laten zien dat liefdevolle dienstbaarheid tot uiting komt door nederigheid? Many times there is a kind pride Vaak is er een zekere vorm van trots. and kindly offend one another Waardoor we elkaar eigenlijk ook tekort doen. and kindly caught one another. In kindly? Caught one Ook- another. En dat weet ons allemaal wel eens te overmeesteren. So let us not deceive ourselves. Laten we dus op onze hoede zijn en onszelf niet misleiden. The eye of God is on us. Gods ogen die zijn op ons. Loving service is through humility, which constitutes real greatness. Oké, dus liefdevolle dienstbaarheid, dat omvat ware grootheid. So later in this scene, Jesus takes the towel and washes the feet. Later zien we Jezus de handdoek nemen en de voeten wassen van de discipelen. Judas was on his left, Judas zat links van hem. as someone that just sat there Als iemand die daar gewoon zat, pretending to be one of the disciples that was following Jesus and didn't do anything. die deed alsof hij een volgeling van Jezus was. Sitting closest to Jesus, so he would not suspect what he was doing behind his back. Hij zat zo dicht bij Jezus dat men niet zou vermoeden wat hij achter ieder zijn rug om deed. With the greatest hypocrisy. Dat was eigenlijk de grootste hypocrisie. Then Jesus washing their feet, Jezus die hun voeten waste. this action opened the eyes of the disciples. Dit opende de ogen van de discipelen. Bitter shame and humiliation filled their hearts. Opeens begrepen ze dat, werden ze nederig van hart. They understood the unspoken rebuke En ze begrepen de onuitgesproken vermaning van Jezus. and saw themselves in an altogether new light. En ze zagen zichzelf opeens in een heel nieuw licht. So we ought to wash the feet of those that we find most difficulty. Wij behoren dus de voeten te wassen van hen van wie wij het moeilijkst vinden om dat te doen. As probably you all know, prophecies are rapidly fulfilling. Zoals we weten vervult profetie zich met rasse schreden. And these times of freedom will not last too long. En deze momenten van vrijheid zullen niet heel lang duren. So will we do it correctly? Dus de vraag is, doen wij het correct? So at this time, Op dit moment we want to invite those who would like to partake of the communion. willen wij hen die deel willen nemen aan de avondmaal. Ladies on the lobby Vrouwen die mogen worden uitgenodigd naar de lobby te gaan. and men on the outside, En mannen mogen daar naar buiten. on this side of the building. Dit gedeelte van het gebouw. And if you could leave this room reverently. En laten we deze zaal dus op een gepaste wijze verlaten. We invite our accordionist Onze muzikant willen we to uitnodigen play a song of music as the people leave out. als de mensen de zaal verlaten. Thank you. Dank u wel.
Señor, de rodillas adórale en la hermosura de su santidad, tu plena obediencia cual oro ofreciéndole con el incienso de grata humildad. La carga del mal deposita hoy a sus pies, la llevará sobre su corazón, tus penas te quitará limpiando tus lágrimas, guiando tus pies a mayor bendición. En sus santos atrios a donde convídate, aunque eres pobre no temas entrar, la firme constante fe y el puro sencillo amor, tales ofrendas pon sobre el altar. Y cuando tus dones le entregues a tu Señor, por su Hijo amado los aceptará, y tras noche luz
We zullen eerst beginnen met het lied nummer 88 in de internationale en in de SDA hymnal 313. Just as I am. 313 volgens mij.
You may sit. Brother Stephen, is this mic on? Testing 1, 2, 3. Oh yes, now it's on. Okay. We thank to the diaconesses, Sister Marjorie and Sister Rosemary. We danken de diakonessen, zuster Marian en Mary, Rosemary And also Elder Deaver and Elder John Davis. en ouderling broeder Diever en broeder John Davis. For helping out in this communion. Omdat ze helpen aan de voorbereiding voor deze avondmaal. And we pray that all of you had a good food watching. We hopen dat u allen een goede voetwassing heeft gehad. And now we invite the two diaconesses to uncover the table. We nodigen de 2 diakonessen naar voren om het brood en het drinken te geven. Uncover Ja, te onthullen. the table. Thank you. Dankjewel. Matthew 26. Matthäus 26. Then Judah, which betrayed him, answered and said, Master, is it I? Toen zei Judas, die zijn meester zou verraden, Heere, ben ik het? He said unto him, Thou hast said. Toen zei de Heer tot hem, u hebt geantwoord. And as they were eating, Jesus took the bread and blessed it and brake it and gave it to the disciples and said, Take, eat, this is my body. En terwijl ze aanzaten om te eten, zegende Jezus het brood en brak het. En zei, neem en eet, want dit is mijn lichaam. And he took the cup and gave thanks and gave it to them, saying, Drink ye all of it. En hij nam de beker en hij gaf dank aan de Heer en zei, drink dit. For this is my blood of the New Testament, which is shed for many for the remission of sins. Want dit is mijn bloed, het bloed van het nieuwe verbond, dat voor velen vergoten wordt tot vergeving van zonde. But I say unto you, Ik zeg u, I will not drink henceforth of this fruit of the vine, dat ik van nu aan van de vrucht van de wijnstok niet zal drinken, until that day when I drink it anew with you in my Father's kingdom. tot op de dag wanneer ik die met u nieuw zal drinken in het koninkrijk van mijn Vader. Sister White says, Zuster White schrijft, the administration of the sacrament was to keep before the disciples de instelling van deze inzetting van de voetwassing, the infinite sacrifice made for each of them individually, en het breken van het brood was een symbool voor het wonderbaarlijke offer dat God had gebracht voor ieder. as a part of the great whole of fallen humanity. As a part of the great whole fallen humanity. Oké, ja. En dat dit werd gegeven als de grote hoop voor de val van de mensheid. Yeah, the great whole. Okay. Oké. Oh, het geheel. Ja, dus dit werd gegeven als een verzoening voor de gehele mensheid. Now, at this time, we would like to have a word of prayer for the bread. Op dit moment willen we een woord van gebed hebben voor het brood. And we'll invite Pastor Barry to do it. En pastor Barry zal voorgaan. Father in heaven,
Hemelse Vader, we are bowed before thee we knielen voor u neer. to be partakers Dat we deelnemen of this communion service, aan deze dienst van avondmaal. the solemn act, Deze bijzondere the plechtigheid. remembrance of Christ's En death, burial, resurrection, ter nagedachtenis aan de dood en opstanding van Jezus. and his work now as our great high En het priest werk dat hij nu doet als onze grote hoge priester. in the most holy place of the heavenly sanctuary. Dienstbaar in het heilige der heiligen, in het hemels heiligdom. We ask, Lord, that you will help us be partakers of your body, Heren, we vragen u dat wij werkelijk deelgenoot mogen zijn van uw lichaam. that was broken for us, Dat gebroken werd voor ons. bruised for our iniquities, Geslagen werd, beschadigd werd voor vanwege onze zonde. that by your stripes we could be made, we Door could be healed, uw striemen worden wij genezen we could be restored. en worden wij hersteld. Help us not take this by formality, En dat we dit niet tot onze vernietiging innemen, but let us help us be partakers of your bread with spiritual insight. maar dat wij uw deelgenoot mogen worden hiervan door een geestelijke inzicht. And now bless the breaking of this bread, Wilt u dit brood alsjeblieft zegenen als we het breken? and may we not only break the bread, but may we experience the power to break off sin. Dat we niet alleen maar het brood mogen breken, maar ook de kracht mogen hebben om de zonde te breken. And live righteously and soberly En in these last rechtvaardig en hours of our history. sober te leven in de laatste uren van deze geschiedenis. We address our prayer to the most holy place of the heavenly sanctuary. We zenden ons gebed op naar het meest heilige deel van het heiligdom. In Jesus' name, In Jezus' naam. amen. Amen. Those who would like to partake can stand up. Zij die deel willen nemen, mogen opstaan. And we invite Elder Deaver and Elder John Davis We nodigen Elder Diever en Elder John Davis naar voren uit. to pass on the bread to everyone. Om het brood door te geven aan de And mensen. as you receive your piece of bread, Als u deel hebt genomen, you can sit. dan kunt u
You can sit down. Kunt u zitten, So we know that everyone has been served. zodat we weten dat iedereen bediend is. Has everyone been served? Is iedereen bediend? We may eat it. We mogen het eten. And he took the cup, En hij nam de beker. and when he had given thanks, En toen hij dank gezegd had, he hiervoor, gave it to them, gaf hij het aan hen. and they all drank of it. En allen dronken eruit. And he said unto them, En hij zei tegen hen, This is my blood of the New Testament, which is shed for many. dit is mijn bloed voor het nieuwe verbond dat voor Verily- velen gevloeid is. Verily I say unto you, Ik zeg u waarlijk, zeg ik u, I will drink no more of the fruit of the vine, ik drink niet meer van de vrucht van de rank, until that day tot die dag that I drink it new in the kingdom of God. dat ik het opnieuw met u drink in het koninkrijk van God. You may stand up. U mag opstaan. Now we invite our elders En ik nodig de ouderlingen uit to pass on the wine. om u te bedienen.
Has everyone been served? Heeft iedereen wijn? Beker? This communion symbolizes the sacrifice of our Savior Jesus Christ. Dit symboliseert het offer van onze verlosser Jezus Christus. And it is also an invitation to love one another En het is ook een uitnodiging om elkaar lief te hebben. as He loved us. Zoals Hij van ons houdt. We invite our accordiονist. We nodigen broeder John uit, accordeonist. That after the drinking of the wine, Nadat we het gedronken hebben, we will sing a song together. dan gaan we samen een lied zingen. You may drink. U mag drinken. The Bible says, though I speak with the tongues of men Ook al spreek ik met de tong van mensen, and of angels, of die van engelen, and have no love, maar de liefde niet heb, I am become as a sounding brass or a tinkling cymbal. dan ben ik een holle klank. Though I have the gift of prophecy and understand all mysteries and all knowledge, Ook al heb ik de gift van profetie en bezit ik alle kennis. and though I have all faith, En ook al heb ik al het geloof, so that I could remove mountains and have no charity, I am nothing. zo'n groot geloof dat ik bergen daarmee kan verzetten, maar de liefde niet heb, daar ben ik niet. And though I bestow all my goods to feed the poor, En ook al schenk ik al mijn goederen aan de armen, and though I give my body to be burned, en ook al geef ik mijn lichaam prijs om verbrand te worden, and have no charity, it profiteth me nothing. en de liefde niet heb, dan baat het mij niets. Charity suffereth long, De liefde is langmoedig, and is kind. is vriendelijk. Charity envieth not. De liefde is niet afgunstig. Charity vaunteth not itself, Het and is zoekt not niet puffed zichzelf up, en het is niet opgepoft. does not behave itself unseemly, Het gedraagt zich niet ongepast. seeketh not her own, Het zoekt zichzelf niet. is not easily provoked, thinketh no evil, Het bedenkt geen kwaad. rejoices not in iniquity, Het verheugt zich niet in zonde, but rejoices in the truth, maar het verheugt zich in de waarheid. beareth all things, believeth all things, Het- hopeth all things, het- endureth all things. Het verdraagt alles, het hoopt alles.
charity never faileth. De liefde faalt nooit. But whether there be prophecies, they shall fail. Maar als er profetieën zijn, die zullen teniet gedaan worden. Whether there be tongues, they shall cease. Wat talen betreft, zij zullen ophouden. Whether there be knowledge, it shall vanish away. Wat kennis betreft, zij zal teniet gedaan worden. For we know in part, and we prophesy in part. Want wij kennen ten dele en wij profeteren ten dele. But when that which is perfect is come, Maar wanneer het volmaakte zal gekomen zijn, then that which is in part shall be done away. zal wat ten dele is teniet gedaan worden. When I was a child, I spake as a child. Toen ik een kind was, sprak ik als een kind. I understood as a child and taught as a child. Dacht ik als een kind, overlegde ik als een kind. But when I became a man, Maar nu ik een man geworden ben, I put away childish things. heb ik het kinderlijke teniet gedaan. For now we see through a glass darkly, Nu immers kijken wij door middel van een spiegel in een raadsel, but then face to face. maar dan zullen wij van aangezicht tot aangezicht. Now I know in part, Nu ken ik ten dele, but then shall I know even as also I am known. maar dan zal ik kennen zoals ik zelf gekend ben. And now abideth faith, hope, charity. These three, but the greatest of these is charity. En nu blijven geloof, hoop en liefde, deze drie, maar de meeste van deze is de liefde. So what is going to endure among all of us longest is love among one another. Dat wat het langste zal bestaan onder ons is liefde voor elkaar. We would like to ask our accordionist, We willen graag onze broeder John, die will accordeon sing- speelt, vragen we will sing the song Amazing Grace. te spelen en dan zullen we samen zingen het lied Amazing Grace. Oh yeah. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious that the grace appear. They are I first believed. The Lord has promised good to me. His word my hope secures. He will my shield and portion be, as long as life endures. Through many dangers, toils, and snares, I have already gone. 'Tis grace has brought me safe thus far, and grace will lead me home. When we've been there 10,000 years,
shining as the sun, with no less days to sing God's praise than when we first began. To end this communion service, I invite you for a word of prayer. Those who can kneel with me. Ik wil afsluiten met een woord van gebed. En wie kan knielen, mag knielen. Father in heaven, Vader in de hemel, we bow to thee. we buigen en knielen voor u. Lord, thankful for the sacrifice you have made for us on the cross of Calvary. In dankbaarheid voor het offer dat u hebt gebracht voor ons op het kruis op Golgotha. Lord, help us that you didn't shed your blood in vain for us. Dat u niet tevergeefs uw bloed hebt laten vloeien voor ons. Lord, help us be willing that your Holy Spirit build your image in us. Help ons dat we gewillig worden om gewillig te zijn dat uw beeld door de Heilige Geest in ons gestalte mag krijgen. Help us overcome sin. Help ons om zonde los te laten. Inherited and cultivated defects of character. Zonde die wij ontwikkeld hebben of gecultiveerd hebben. Lord, that in the near future Dat in de spoedige toekomst we can drink the grape juice of the vine together in the kingdom of God. samen met u mogen drinken van de nieuwe wijn in het Hemels Koninkrijk. In Jesus' name and for his sake. In Jezus' naam bidden wij dit, Amen. omwille van hem. Amen. We will have a break of 10 minutes. We hebben een pauze van 10 minuten. Those who need to go to toilet Die naar het toilet wil gaan, die or kunnen stretch dat nu doen. yourself. And when you hear the noise of music, then it's time to come back. Als u weer muziek hoort, dan is het tijd om weer om te beginnen. God bless. God zegen. Thank you for him. Thank you for translating. My concordance. This concordance, you know, look. They gave me this concordance. Oh, okay. Remember? That was in 2014. Okay. It's on the old times. Which one? Should be somewhere. Here, this one. Yeah. 1, 2, 3, 4. Steven. Triste
Test, test. Test, test. Test, test. 1, 2. Test. Ja, test. 1, 2. Blijft hetzelfde hoor. Het is hier nog? No, Pi. Señal dat hier. Ja. Sé, wat in dit? Dit is een ko. Dit is een ko. Ja. Ja. Je signore? Yes. Aha. Si. Test. En de. Yes. Si. Aha. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 3. Ja, Kinosa. Blijven met deze. Dus. Zet het tegen de knipper. Test. 1, 2, 3. Yes. We hopen dat dit wel werkt. 1, 2, 3. C. Steven. Oh, itu mit bingke de misaku. Wake erbij. En dan met de move een tiki. En dan wake erbij. Het is een tiki si. Pero wat het in de leeuwen ja trove. Certo, maar met amisa. Dus ja, je toch de kabel hoor. Waar je dan met doen wega. Als je bopara ketu, als je niet, bon atende. Para manyo pali. Quando bisa, un stambil, papi sinigi in de zona. Pero sini bo move, disbira kabe un tiki te kumisa bingo suko. Sini. Onde? Tiniki.
Vamos a PowerPoint. ¿Entiendes ahora? Sí, test. Ok, nós vamos mandar assim aqui mesmo. Por ver. Ou é outro? Sa kami kanal? O sa lagi lang? Well, bom. Quanto bateria tem? Sim. Test. Identificar? Test. Test. Potência sube. TNT. Ito zo naman yung top minder. Ito mas controle. Siya. Siya. 1, 2, 3. Assim na mesa. Sim. Tikimento mesmo ainda. Não vai guerra com ele, assim. Certo. Para quê? Señor, eleva a ti.
Yes, this is the right one. Okay, we invite all the brothers and sisters to come in, and we will sing a song to start. Number 101 in the International Hymnal. Mighty Fortress. Okay. A mighty fortress is our God, a bulwark never failing. Our helper he amid the flood of mortal ills prevailing. For still our ancient foe does seek to work us woe. His craft and power are great, and armed with cruel hate. On earth is not his equal. Did we now confide, our striving would be losing. Were now the right man on our side, the man of God's own choosing. Thus as good that may be, Christ Jesus it is He, Lord Sabaoth his name, from age to age the same. And he must win the battle. And though this world with evils filled should threaten to undo us, we will not fear, for God has willed His truth to triumph through us. The Prince of Darkness fear, tremble not for Him. His rage we can endure, for lo, His doom is sure. One little word shall fail him. Thou wert above earthly powers, no thanks to them abideth. The Spirit and the gifts are ours, through Him who with us sideth. Kindred God, this mortal life also, the body they may kill, God's truth abideth still. His kingdom is forever.
Amen. It's a hymn of the Reformation. At this time, we will have some special music from our children choir. Yeah, you can. See. Oh ja, nu doet hij het. Oké. We gaan 3 liedjes zingen. We're gonna sing 3 songs. Ze heten Brighten the Corner Where You Are. En dan hebben we nog een liedje. Dat gaat erover dat je een soldaat bent in het leger van God. We have another song that is that I'm in the Lord's army. And the last song we're going to sing is Shalom Chavarim.
to the artillery. I may never fly or the enemy, but I'm in the Lord's army. Yes, sir. Yes, sir. One more song left. Shalom Havarim, Shalom Havarim, Shalom, Shalom. Lehitraot, Lehitraot, Shalom, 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 good friends, Shalom, good friends, Shalom. Till we meet again, Shalom, Shalom. So these were our songs. Praise God. We will now recite some Bible verses that we have been learning this last month. So we will say it all together. You can follow it in your Bibles. It's found in Job 20, verses 4 to 9. All right, so let's say it together. No, Thou not did of old, since man was placed upon earth, that the triumph of the wicked is short, and the joy of the hypocrite but for a moment. Though his excellency mount up to the heavens, and his health reached unto the clouds, yet he shall perish forever like his own dawn. They which have seen him shall say, Where is he? He shall fly away as a dream, and shall not be found. Yet he shall be chased away as a vision of the night.
Okay. Now it's time for Pastor Barry. His mic is not yet on. His mic is now on. Can you try? Hallo? Hallo, hallo? The power. The title for this morning is Valley of Decision. De titel van deze ochtend is... You did it already? The title this morning is Lacking Moisture. Okay, lacking moisture. Oké, de titel van vanochtend is Grond ontbreken. So, Voedingsbodem ontbreken. time is yours, Pastor Barry. Welcome everyone, Welkom iedereen. and we want to say happy Sabbath to all of you. We willen gezegende Sabbat zeggen aan ieder. Now this morning we're going to have an old-fashioned Bible study We gaan vanochtend echt een ouderwetse Bijbelstudie hebben. because the times we live in is demanding that God's people know what they believe and why they believe it. Want de tijden eisen dat Gods volk weet wat ze geloven en waar ze voor staan. Unfortunately, I didn't have time to put this particular study on PowerPoint, Ik had niet de tijd om deze studie op PowerPoint te zetten. but this is your power, Maar dit is uw power. and your fingers will point. En uw vingers, dat is dienen als pointer. Amen. Amen. And so this morning we're going to talk about lacking moisture. Dus vanochtend gaan we het hebben over aarde, bodem, ontbreken. If you want to put the title simple, when the sun comes up. En als u de titel simpel wil houden, wanneer de zon opkomt. When the sun comes up. Wanneer de zon opkomt. And so this morning we're going to be looking at the parable of Matthew 13, and we're going to connect that to Revelation 14. Dus vanochtend willen wij kijken naar de gelijkenis van Mattheüs 13 en dat verbinden met Openbaring 14. And the third angel's message. En de derde engelboodschap. And show you how important it is right now that you know what you believe, En that dat, you become rooted and grounded in the faith. en dat u mag zien en begrijpen hoe belangrijk het is wat u gelooft en dat u geworteld en gegrond in het geloof mag worden. And so Jesus gives a parable, and we're going to talk about that parable for a moment. Jezus die geeft een gelijkenis en we gaan daar naar kijken. Now we're going to be going, and I'm going to tell you now, this is not an expository sermon. Dit is geen beschrijvende preek. Expository sermon is when you got one text and the preacher just lays on that one text. Dat is wanneer de spreker één tekst leest en daar een hele dienst omheen maakt, een hele preek omheen maakt. We are going to be talking evangelistic sermon. We gaan het nu een evangelische preek hebben. Where you're going to go from text to text and everything proved from the Word of God. We gaan nu van tekst naar tekst en alles bewijzen aan de hand van Gods woord. You know, that's how our churches were started originally. U weet dat onze kerk oorspronkelijk zo begonnen is. They were not started by expository sermons. Ze bleven niet bij één tekst hangen. Many of our churches were started by evangelistic sermons that went text to text. Veel van onze gemeentes ontstonden omdat men de Bijbel serieus nam en van tekst naar tekst ging. Proving our positions thoroughly, meeting objections of our opposers and opponents En to waar the men seventh-day Sabbath. grondig de Bijbel bestudeerde om onze opponenten te voorzien van goede antwoorden. And so with that thought in mind, I'm going to call you to claim a promise with me in 1 Corinthians chapter 2 verses 9 and 10. Dus met dit in gedachten wil ik graag een belofte claimen in 1 Korinthe hoofdstuk 2, vers 9 en 10. In 1 Corinthians chapter 2 verses 9 and 10. 1 Korinthe hoofdstuk 2. Do you have the collar, the thing for the tie?
The Bible says, but as it is written, Maar de Bijbel zegt, want zoals het geschreven staat, I have not seen, wat ogen niet gezien hebben, nor ear heard, nog wat de oren gehoord hebben, neither has entered the heart of man, nog wat in mensen gedachten opgekomen the is, things that God has prepared for them that love him. de dingen die God bereid heeft voor hen die hem lief hebben. But God hath revealed them unto Maar us God heeft deze dingen aan ons geopenbaard by his Spirit, door zijn geest. for the Spirit searcheth all things, yea, the deep things of Want de God. geest onderzoekt alles, ja, zelfs de diepe dingen Gods. Now this word deep things is the Greek transliteration, the word is bathos. Het Griekse woord voor diepe dingen is bathos. It means to go beneath the Het surface. houdt in dat je onder het oppervlakte gaat graven. It means that we are to study to show ourselves approved unto God, but going beneath the surface as we study. Het betekent dat wij onszelf als kundige Bijbelstudenten bewijzen aan God door diep grondig te graven. The Holy Ghost, speaking through inspiration, says, De Heilige Geest die in de schrijvers inspireert, zei, surface dwellers, degenen die op de oppervlakte blijven, anchored nowhere, zijn nergens verankerd. when storm and tempest comes, Wanneer de storm en tumult losbreekt, will be swept away. die zullen weggevaagd worden. Right now, it appears that we have places that are abundant with fruit. Het schijnt dat er veel plekken zijn, zo lijkt het, waar veel vruchten hangen. In many of our churches and in large congregations. We hebben grote gemeenschappen en groepen hier en daar. But when storm and tempest shall finally blow upon God's people, Maar wanneer de storm echt losbarst over Gods volk, many will prove to be nothing but leaves. zullen velen niets dan dorre bladeren blijken te zijn. Fig leaves without fruit. Dorre bladeren, takken die geen vruchten dragen. May God help us not be among them. Mogen God ons helpen om niet onder hen te zijn. All right? And at this time, we're going to have a word of prayer and ask God for the Holy Spirit to be with me. And we're going to address the most holy place of the heavenly En sanctuary. op dit Let us moment pray. zullen we God vragen dat Hij met zijn geest bij me mag zijn. Als we Hem opzoeken in gebed. Heavenly Father, Hemelse Vader, we thank you for the work that Christ is doing as our great high we priest zijn dankbaar voor het werk dat Jezus doet als onze hoge priester. in the heavenly sanctuary. In het hemels heiligdom. And we thank you that by faith we can address you there in the most holy place. En we zijn dankbaar dat wij door geloof tot u mogen naderen. For this is where our faith should be at this time in earth history. Want daar moet ons geloof zijn op dit moment van de wereldgeschiedenis. Watching the movements of our great high priest Terwijl wij de bewegingen van onze hoge priester volgen. and seeking to purify our own souls and obeying the truth. En hopen ons de waarheid te gehoorzamen en onze zielen te reinigen. We ask thee for the presence of your Holy Spirit, We vragen om de aanwezigheid van de Heilige Geest. that he will abide with Dat us, hij met ons mag verblijven. that he will teach us, En dat hij ons mag onderwijzen. and that he will show us things to En come, dat hij de toekomstige dingen mag laten and zien. make your word clear and understanding to our En uw minds. woord aan ons duidelijk mag maken en begrijpbaar. Now we thank you for your Holy Spirit's presence. We danken u voor de aanwezigheid van de Heilige Geest. Now may he be our divine teacher, En mogen hij onze goddelijke onderwijzer and zijn. may Jesus be uplifted. En dat Jezus verhoogd mag worden. May Maurice Berry not be seen, Maar dat Maurice Berry niet gezien mag worden. but let Jesus be seen. Maar Jezus. In Jesus' name, In Jezus' naam bidden wij dit. to the most holy place we direct our En dit prayer. gebed zenden wij op naar het heilige der heiligen. In Jesus' name. In Jezus' naam alleen. Amen. I want you to turn with me to Matthew 13 for a moment. Matthew 13. Opent u met mij de Bijbel open in Matthäus Now, first of 13. all, I want to say to you that Matthew 13 Matthäus 13 is a continuation of the parable of the 10 virgins, believe it or not. is een voortzetting van de gelijkenis van de 10 maagden. Now, most of you are familiar with Matthew 25 about the 10 virgins. 5 of them were wise and 5 of them were De foolish. meesten van u zijn bekend met de gelijkenis van de 10 maagden. 5 waren dwaas, 5 waren wijs. And under that parable, you have the first and second angels' messages. Ja, onder die gelijkenis valt de eerste en de tweede engelboodschap. And you also have the issue of the midnight cry. En daar vind je ook het concept van de middernachtelijke roep. But when that is done, when that parable finishes, Wanneer dat voltooid is,
we know there's a third angel's message that must be preached. dan weten wij dat er een derde engel boodschap gepredikt moet But worden. where do we find the third angel's message in connection to the parable of the 10 virgins? Maar waar vinden wij de derde engel boodschap in verband met de gelijkenis van de 10 maagden? We will almost be at a loss until you read the book Christ's Object Lessons by Ellen White. Je zou bijna verloren zijn totdat je het boek op je les uit het leven van alle dagen leest van Ellen White. When she makes a stunning statement Daar doet ze een bijzondere uitspraak. that the foolish virgins Dat de dwaze maagden, are also called stony ground hearers. ze worden ook wel genoemd steenachtige hoorders. Now, if some of you were here earlier this week, you saw when we were explaining and we showed the first angel's message in the parable of the 10 virgins. Sommigen van u waren hier eerder deze week in het gehoor, waar we het hadden over de eerste engelboodschap? First angel's message De eerste engelboodschap in in the verband parable of the met 10 virgins. de gelijkenis van de 10 maagden. In Matthew 25, under the word wise. En dat kon je terugzien in het woord wijs. And if you were in some of the early morning prayer meetings, you also heard us explain the second angel's message under the word foolish. En als u ook de wijdingen had bijgewoond, dan wist u dat ook een van die engelboodschappen terug te vinden was in het woord dwaas. Now, what we attempt to do this morning, we're going to find the third angel's message. Wat we nu proberen te doen deze ochtend is om de derde engelboodschap te definiëren. That is connecting the parable of the 10 virgins and the repeat of that message and the parable in our time. En dan proberen we een verband te leggen met de gelijkenis van de 10 maagden. En dan willen we dat ook een brug slaan naar onze tijd. We want to use and we're going to prove it from the Bible. We willen dat vanuit de Bijbel laten zien. And we will use some spirit prophecy quotes. En we gaan een aantal citaten van Ellen White But mostly zien. the Bible will explain itself. Maar we laten vooral de Bijbel aan het woord. The scriptures are their own interpreter. De Bijbel is zijn eigen uitlegger. Spirit prophecy was not meant to interpret the scriptures, De geest der profetie is niet gegeven om de Bijbel uit te leggen but zozeer. she confirms what the scriptures have already said. Maar ze bevestigt wat de schriften al zeggen. And so, with that thought, Met dat in gedachten. let's bow our heads again. Father, Vader, guide our minds now, wilt u ons verstand leiden. and let your name be exalted, Dat uw naam verhoogd mag worden. and Jesus be uplifted. En u, Jezus, verhoogd mag In worden. Jesus' name, In amen. Jezus' naam bidden wij dit. Amen. Now, in Matthew 25, in Matthew 13, the Bible says, In Matthäus 13 vers 5 zegt de Bijbel. now Jesus talking about the parable. Now remember, we just found out, I just told you in the beginning, that the parable of the 10 virgins, the foolish virgins, are also called stony ground hearers. Ik heb u al gezegd dat de dwaze maagden in de gelijkenis van de 10 maagden worden steenachtige hoorders genoemd. All right, so let's do some connecting from the Word of God. all Laten right? we een en ander in verband leggen met elkaar. Now, this issue of the third angel's message, what does the third angel's message say? Wat zegt de derde engelboodschap? What does the third angel's message say? Wat zegt de derde engelboodschap? Remember, in Onthoud. Revelation 14:9, Openbaring 14 vers 9. it said, and the third angel followed them, saying, En een derde engel volgde hem. if any man worship the beast and his image, Als welk mens ook het beest in zijn beeld aanbidt, the same shall drink of the wine dezelfde zal drinken van de wijn of the wrath of God. van de toorn Gods. Now, I want to stop right there for a Ik wil moment. daar even stoppen. Today, we are seeming to have amnesia We lijken vandaag amnesia te hebben about who the beast is. wie het beest is. We got some theologians among us Er zijn theologen onder ons who say that Rome has changed dat Rome veranderd is and that we should no longer consider her the beast power. en dat we het niet meer moeten zien als het beest. But I want to submit to you from the Bible Maar ik wil u zeggen dat vanuit de Bijbel that God said God zegt she doesn't change. ze niet verandert. You say, where did God say Rome doesn't change? Maar It? waar zegt God dat Rome niet verandert? Go with me to Revelation 13 for just a Laten we moment. even voor een moment naar Openbaring 13 gaan. In Revelation 13, Openbaring 13.
Because we're talking about if a man worship the beast is represented by and symbolized by the papacy. Want wij hebben gelezen, indien iemand het beest aanbidt, en we weten dat het beest een symbool is van het pausdom. Now, I don't know about you, but 40 years ago when I came into this message, Ik weet niet voor u, maar 40 jaar geleden toen ik voor het eerst in aanraking kwam met I de was boodschap, taught that very clearly from pastors and Bible workers and evangelists. werd ik heel duidelijk onderwezen door pastoor, bijbelwerkers en evangelisten. It was made very clear in the book Great Controversy as Heel well, duidelijk werd ook genoemd in het boek De Grote Strijd. and in the prophecies of Daniel and En in Revelation. de profetieën van Daniel en Openbaring. And I don't see where the Bible changed on this matter. En ik zie niet waar de Bijbel veranderd is But op dit how does punt. the Bible subscribe? How does the Bible describe the first beast of Revelation Maar 13 for a hoe moment? beschrijft de Bijbel het eerste beest van The Openbaring Bible 13? says, I stood upon the sands of the sea and saw a beast rise up out of the sea, having 7 heads and 10 horns and 7 crowns upon his head, and upon the heads the name blasphemy. Openbaring 13 vers 1. En ik zag uit de zee een beest opkomen dat 7 koppen en 10 horens had. En op zijn horens waren 10 diademen en op zijn koppen een godslastelijke naam. Verse 2 says, And the beast which I saw was like unto a leopard. His feet were as the feet of a bear. His mouth as the mouth of a lion. And the dragon gave him his power, seat, and great authority. En het beest dat ik zag leek op een panter. En zijn poten waren als die van een beer. En zijn muil als de muil van een leeuw. En de draak gaf hem zijn kracht, zijn troon en grote Now macht. let's confirm our first point. I said that they say that Rome is changed. Eventjes terug gaan naar het eerste punt. Ze zeggen dat Rome veranderd is. Now, from what you remember, do you remember that the first beast in Revelation 13 was a symbol of the papacy or the antichrist of Bible prophecy? Yes Weet or u no? nog dat het eerste beest een You symbool remember that? was Did anybody van de remember that? antichrist? All right, because this is old-fashioned what? Maar dit is echt een oude boodschap. Bible study. So I'm Dit not is- just preaching at you too. I want you to think with me. Ik wil dat u met me meedenkt, want dit is een bijbelstudie. And I don't need you to be passive En u hoeft niet passief te or zijn. phlegmatic. I need you to understand and think deeply about what we're talking about. Ik nodig u uit om diep na te denken over wat we bespreken. Because if we're watching what's taking place in the United States at this Want als we time nu zien wat er gebeurt in Amerika with the Trump administration, met de Trump-ministerie with the union of church and state, en de vereniging van kerk en staat, with America speaking loud that there's no such thing as separation of church and state. wanneer Amerika nu luid begint te zeggen dat er geen scheiding is van kerk en staat. You are now in the time when the image of the beast is forming right before your We eyes. bevinden ons in de tijd waarin het beeld van het beest zich begint te vormen. And so did Rome change or did we change? Is Rome veranderd of zijn wij Let's veranderd? see what the Bible says. Laten we even kijken wat de Bijbel How did zegt. the Bible describe this beast in Revelation Hoe 13:2? beschrijft de Bijbel dit beest van And the Openbaring beast which 13? I saw was like unto a what? En het beest dat ik zag leek op een... Like unto what, everybody? Waar leek het op? A leopard. Een panter. A what, everybody? Het leek op A leopard. een panter. What did the Bible say about a leopard? You Wat remember zegt anything de about a leopard in the Bijbel Bible? over een panter? You remember anything about a leopard? Heeft de Bijbel eerder al iets gezegd over Go with een me to panter? Jeremiah chapter 17, I believe it is. We Is gaan it Jeremiah naar 17 you're thinking Jeremia. about? Or Jeremiah, is it Jeremiah 23? Let me see, which one is that? It's going to tell us something about a leopard. 23, let me see, 17, this is one. Which one is that? Where it says, can the Ethiopian change his skin or the leopard his spots? Anybody remember that? Is het nog iets? Huh? Jeremiah 13:23. Oké, Jeremia 13:23. Now, wait a minute. Let's connect. What did the Bible call this beast of Revelation 13? How did it describe him? Hoe werd het beest omschreven The in beast which Openbaring I 13? saw had a body like a what? Het had het lichaam van Leopard. een leeuwpaard. That's the total summation of the formation, the form of this beast power, correct? Oké, dus het was als een luipaard. And so a leopard. So what did the Bible say in Jeremiah 13:23 about a leopard? Wat zegt de Bijbel over een luipaard in Jeremia 13 vers What you say? 23? Can a black man change his skin? Kan ook een Cushiet zijn huid veranderen? Now I'm a black man. Ik ben een donkere man. Can I change my skin? Kan ik mijn huid veranderen, mijn kleur? Believe me, if I could do it in Als some ik dat kon places, doen, I would, op just to sommige help some plekken, people out.
zou ik het misschien Oké. gedaan hebben om anderen te helpen. But I cannot change my skin. Maar ik kan mijn huidskleur niet veranderen. Now, if the black man can't change his skin, even God says now the leopard cannot change his spots. En een luipaard kan zijn vlekken niet veranderen. And the Bible describes the papacy as one who cannot change De Bijbel beschrijft de pausdom als iemand die zich niet veranderen kan. and does not change. En ook niet veranderen gaat. And so it's very clear that Rome does not change. Het is duidelijk, Rome zal niet veranderen. But then some of you have a book called The Great Controversy, Maar right? sommigen van u hebben dat boek De Grote You Strijd. do remember that book, right? U kent dat boek toch nog? This book, right? You know, this is the 1884 edition, but any book you got, Deze- 1911, whatever. You do remember this book, U right? kent het boek toch nog, hè? And did it say anything about change, about the characters and aim of the papacy? You remember a chapter like that? over de doeleinden en het karakter van het pausdom? I want you to think with me. Denk met me na. I want you to think with me. Denk met me mee. I'm not asking you to follow me. Volg me niet, I'm asking you to think with maar me. denk met me mee. The Bible De says, Bijbel zegt and the Bible said that Rome doesn't change. dat Rome niet verandert. And then we read the book Great En dan Controversy, lezen we De Grote Strijd. and she talks about here the characters and aims of the Dan papacy. heeft ze het over het karakter en de doeleinden van het pausdom. And she makes a statement that's somewhat En ze doet een startling. uitspraak. It says here, okay, listen carefully. Dit is wat ze zegt. The defenders of popery declare that she has been maligned. Degenen die het pausdom verdedigen, die zeggen dat zij... And the Protestant world is inclined to accept the statement. Oké, dat het pausdom veranderd is en de protestantse wereld die neemt het aan. Many urge that it is unjust to judge the Roman Church. En velen zeggen nu dat het onredelijk is om het pausdom te veroordelen. Reign during the centuries of ignorance and darkness. En haar dus af te rekenen op wat ze heeft gedaan in de middeleeuwen. They excuse her horrible cruelties as a result of barbarianism of the time. En dat... Barbarism of the time. Oké, en natuurlijk de wrede praktijken die ze heeft uitgevoerd, die worden eigenlijk gerechtvaardigd. And plead that civilization has changed her sentiments. En ze stellen dat deze samenleving haar sentimenten veranderd heeft. Have these persons forgotten the claim of infallibility? Zijn deze mensen vergeten dat het pausdom onfeilbaarheid claimt? For hundreds of years put forth by this haughty power. En dat zij velen verdrukt heeft. So far from relinquishing this claim, the church in the 19th century has affirmed it with greater positiveness than ever before. Dus in plaats van dat het Rooms-katholicisme afstand nam van de claim dat ze onfeilbaar is, heeft ze het nog meer en meer bekrachtigd en bevestigd. Rome asserts that she has never erred. Rome stelt dat ze nooit een fout heeft begaan. And never can err. En dat ze ook geen fouten kan maken. How can she renounce the principles which govern her course in past Hoe kan ages? ze de principes opgeven die bepalend waren in haar beleid gedurende de middeleeuwen? My. She says very clearly, she brings out that Rome never changes. Ze stelt nog eens dat Rome niet verandert. She said it is Protestantism that has Ze changed. zegt het protestantisme verandert, Rome has not changed. maar Rome niet. Brothers and sisters, Broeders en zusters. the Bible's already told us. De Bijbel heeft ons al verteld. And we just had the spirit of prophecy to confirm it. En Ellen White bevestigt het. But let's go a little bit closer now. Laten we even dieper kijken. And my subject is when the sun comes up. Mijn onderwerp is wanneer de zon opkomt. Now, in Matthew 13:5, In Matthäus 13 vers 5. we're going to come back. You're going to see this image beast one more time a little bit U later. gaat dat beeld van het beest weer terug zien komen. Because the Bible says she speaks blasphemy. Want de Bijbel zegt dat ze godslastelijke dingen spreekt. But in Matthew 13, Maar in Matthäus 3:13. it says, some fell upon stony places. Sommigen vielen op steenachtige grond. Now, it's talking about a good seed. Het gaat hier over het goede zaad. What is the purpose of a seed? Wat is het doel van het zaad? What's the purpose of a seed? Wat moet het doen? Wat moet het doen bereiken? The purpose of a seed is, okay, now if you got a mango seed, Als u een mango zaadje hebt of mangopit, what are you expecting wat verwacht when you u plant it? als u het plant? A mango tree. Een mangoboom. Okay? With mangoes, right? Met mango's. In other words, the purpose of the seed is that it will produce after its kind. Dus het doel van het zaad is dat het een vrucht opbrengt naar zijn aard. So when Jesus, who's the sower of the seed,
Wanneer Jezus, de zaaier van het zaad, He's sowing seeds. heen gaat en zaait. But what is this seed? Wat is dat zaad? Luke 8:11. Let's go there for a moment. Luke 8:11. Let's see what the seed is. Luke 8:11. Lucas 8 vers And Luke 11. chapter 8, verse 11. And let's see who Lucas sowed 8, that seed. vers Okay, carefully 11. now. Laten we even In kijken. Luke chapter 8, Lucas 8 verse 11. vers 11. Now the parable is this. The seed is the word of God. Dit is de gelijkenis. Het zaad is het woord van God. So here's the sower, Jesus, sowing seeds. And De zaaier, what is die his zaait- purpose here? Die zaad zaait. What's his purpose? Die The zaait seed, zaad, maar dat zaad the seed is... is the what? The word Het of zaad God. is het woord van God. What is the purpose of the word of God? Wat is What de- is it supposed to do? Wat wil het woord van God bereiken? Fall in the ground, fall on good Het wil ground, vallen op de grond. take root in the Het life, wil wortel schieten in ons and leven. cause a germination or a En het moet transformation. ontspruiten. Het wil een verandering As teweegbrengen. men and women receive the word in their mind and in their En hearts. terwijl ze mannen en Is vrouwen that het right? woord ontvangen in hun hart en verstand. And they're supposed to experience a transformation of En character, dan is de believe it or bedoeling not. dat ze een verandering van karakter doormaken. Remember, therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. Wanneer- All things are passed away. Indien iemand in Christus is, is hij een nieuw schepsel en alle oude dingen zijn voorbij gegaan. And all things have become what? En alle dingen worden nieuw. New. All right? But let's go a bit closer. So now the sower sowed the seed. So the purpose of the sower, when Jesus sows the word of God, Wanneer Jezus, de zaaier, het zaad zaait, how is he sowing it? hoe zaait hij het? Through this throwing out of the seed. What is that in reality? Wat houdt het in als hij het zaad werpt op de grond? Is that not the spreading of the gospel, the preaching of the Is dat gospel, niet de verspreiding van het evangelie? the teaching of the gospel? Het onderwijzen van het evangelie? What gospel is being sold out? En welk evangelie wordt nu verkondigd? I will submit to you as the gospel of Romans 1, 16 and 17. Ik zeg u, dat is het evangelie van Romeinen 1 vers 16 en 17. Go with me there for a moment. Laten we daar even gaan The voor een Bible moment. says in Romans 1, 16 and 17, Romeinen 1 vers 16 en 17 the apostle zegt, Paul is speaking. He says, for I am not ashamed of the gospel of Christ. Paulus zegt daar, want ik schaam me niet om het evangelie van Christus. For it is the power of God unto salvation Wat is to dat? everyone that believeth. Wat is de kracht Gods tot verlossing, tot ieder die gelooft. To the Jew first, also to the Greek. Voor de Jood en ook voor de Griek. For therein, meaning in the gospel of Jesus Christ, Want daarin, doelend op het evangelie van Christus, is the righteousness of God revealed is de gerechtigheid van God from geopenbaard. faith to faith, as is written, the just shall live by faith. Uit geloof tot geloof van de rechtvaardige zal leven uit geloof. So this gospel Zo dit evangelie of Jesus Christ van Jezus Christus carries with it is the seed, the word of God, draagt met zich mee dat zaad, het woord van God, but it carries with it the power of God maar het bevat de kracht van God unto salvation. tot verlossing. What is the message in that power? Wat is de boodschap in die The kracht? message is the message of righteousness by faith. Het is een boodschap van gerechtigheid door geloof. But what is the actual power Maar wat is de eigenlijke kracht that you and erachter? I can experience? Die wij, u en ik, kunnen That as ervaren? we receive the gospel, we experience being born again. Wanneer wij het evangelie ontvangen, dat wij wedergeboren worden. Let's see. The Bible says in Acts chapter 1 verse 8. De Bijbel zegt in Handelingen 1 Look what the Bible vers 8. says. Acts 1:8. Handelingen 1 vers 8. In Acts chapter 1 verse 8, but ye shall receive power after the Holy Ghost is come upon you. Maar u zult de kracht van de Heilige Geest ontvangen die over u komen zal. And ye shall be witnesses unto me both in Jerusalem and in Judea and in all Samaria and unto the uttermost parts of the earth. En u zult mijn getuigen zijn zowel in Jeruzalem als in heel Judea en Samaria en tot het uiterste van de aarde. So what is this power? Dus wat is die kracht? It's the power of the Holy Het Spirit. is de kracht van de Heilige Geest. The power that actually gives us the power to be obedient and yield obedience to De righteousness. kracht die God ons geeft om ons te onderwerpen aan gerechtigheid. You don't believe it? Gelooft u dat niet? Go in your Bibles to Romans 6:16. Laten we naar Romeinen 6 vers 16 Romans gaan. 6:16. Romeinen 6 vers Let's 16. just see if God really gives us the power for obedience. Laten we kijken of God ons de kracht geeft om te gehoorzamen. Look what the Bible says. Romeinen 6 vers Know ye 16. not to whom you yield yourselves servants to obey? His servants you are to whom you obey. Weet u niet dat aan wie u uzelf als slaaf ter beschikking stelt tot gehoorzaamheid? Now, notice in yielding obedience, you only got two choices. Zie dat je maar 2 keuzes hebt terwijl je jezelf als slaaf ter beschikking stelt. Listen what it says. Dit is wat er staat. Whether sin unto death Of van
de zonde tot de dood, or obedience unto of van de righteousness. gehoorzaamheid tot gerechtigheid. Now, if you're not born again, you're going to yield sin unto death. Als we niet wedergeboren zijn, dan geven we ons over aan de zonde tot de dood. But if you are born Maar again, als we wedergeboren zijn, you're going to yield obedience unto dan righteousness. zullen we ons geven aan gehoorzaamheid tot gerechtigheid. You say, what do you mean if I'm born again? Maar wat bedoelt u ermee, wedergeboren zijn? I thought I just had to believe. Ik dacht dat ik alleen moest geloven. The devils believe, De duivel gelooft, but they're not born again. maar hij is niet wedergeboren. You still with me now? Bent u nog met mij? The devils believe, but they're not Duivel born geloven, again. maar hij is niet wedergeboren. If they were, they wouldn't be devils anymore, now would Want they? als dat wel zo was, dan zouden ze geen de duivelen meer zijn. And so therefore, there's a line in the sand. Watch a little closer. Er is dus een lijn in het zand getrokken. Obedience unto what? We yield obedience unto righteousness. Gehoorzaamheid tot gerechtigheid. But what did the Bible say? Maar wat zegt de Bijbel? Go with me in your Bibles, and let's look at Romans 6:17 for a moment, Romeinen 6 vers 17 voor een moment. and 18. So you En can get it. 18. But God be thanked that Maar- ye were servants of sin, Maar God zij dank, u was wel slaaf aan de zonde. but have obeyed from the heart that former doctrine which was delivered unto you. Maar nu bent u van harte gehoorzaam geworden aan het voorbeeld van de leer waaraan u overgegeven Being bent. then made free from sin, En vrijgemaakt van de zonde, ye became what? bent u Servants dienstbaar gemaakt of righteousness. aan de gerechtigheid. So wait a minute. What's the theme that's Wacht eens running even. through this for a moment? Laten we dit eventjes weer The message bekijken. on righteousness by faith. De boodschap van gerechtigheid door geloof. Seen coming in as we're looking at this issue and this theme. I want you to see. Als we naar dit onderwerp kijken, zien we gerechtigheid door geloof But centraal now, staan. who gives me power to yield obedience unto Wie righteousness? geeft ons de kracht om gehoorzaamheid te geven aan gerechtigheid? Jesus. Jezus. Through what agency? Door welke agentschap? The Holy Spirit. Door de Heilige Geest. You say, I didn't read that. Maar dat heb ik niet gezien, kunt u zeggen. Go to Acts 5:32 with me. Laten we gaan naar Handelingen 5 vers Acts 32. chapter 5, verse 32. Handelingen 5 32. The Bible says in Acts chapter 5, verse 32, Handelingen 5 vers 32. and we are his witnesses of these things. En wij zijn zijn getuigen van deze And so dingen. also is the Holy Ghost, En ook de Heilige Geest, whom God has given to them that obey him. die God gegeven heeft aan hen die hem gehoorzaam zijn. Wait a minute, who is the Holy Ghost given to? Aan wie wordt de Heilige Geest gegeven? Those who say he doesn't exist? Voor hen die I want you to zeggen see dat hij now. niet gelooft. Because we got a lot of people saying he doesn't exist and that he's not a Er zijn heel third veel mensen person. die niet geloven dat hij bestaat. The Bible said the Holy Ghost is given to them that obey him. Heilige Geest wordt gegeven aan hen die Him hem is a God personal geloven. pronoun. Gehoorzamen. Are you with me Het now? woordje hem is een persoonlijk voornaamwoord. Who's the him? Wie is de hem? The Holy Ghost, right? Dat is de Heilige Geest. But the Holy Ghost is given to those who obey him. De Heilige Geest wordt gegeven aan hen But die gehoorzaam zijn. how do I get the Holy Ghost? Hoe ontvang ik de Heilige What did, Geest? what did the Bible say in Luke 11:13? Wat staat in Lucas 11 vers 13? Go to Luke 11:13 with me, come on. We gaan naar Lucas 11 vers 13. We're asking in faith. We vragen in geloof. I told you we're going back old-fashioned Bible study, so doen that's een why I say ambachtelijke go with me back and Bijbelstudie. forth. This is how we used to do back in the old days, all right? We gaan terug naar dus als van de tijd van weleer. The Bible said in Luke 11:13, if ye then being evil know how to give good gifts unto your children, how much more shall your heavenly Father give the Holy Spirit to them that what? Ask him. Als u die slecht bent, uw kinderen dus goede gaven weet te geven, hoeveel te meer zal de hemelse Vader de Heilige Geest geven aan hen die tot hem bidden? Did Jesus promise to give us the Holy Spirit? Heeft Jezus beloofd de Heilige Geest te Why am schenken? you say, why am I talking about this, right? Maar waarom heb ik het hierover? Because the sun is coming up. Omdat de zon opkomt. And as the sun is coming up, that sun is coming up, brothers and sisters. And when that sun comes up, it's coming with great heat. Wanneer de zon opkomt, komt hij met grote hitte. And you're going to have some moisture. En dan moet u wat goede voeding, We'll talk about it in just a moment. voldoende Just a little bit more. voedingsbodem hebben. And so we find the Bible says we must ask for the Holy Spirit, Dus right? dat is een vraag voor de Heilige Geest. And the Holy Spirit is like something. Let's see what the Holy Spirit is like for a moment. Op waarop lijkt de Heilige Geest? In John Aan wie is hij 7, gelijk? in John 7, in John 7, Johannes, hoofdstuk 7. let me see here for a moment. John 17, John 7. Go me to John 7 with me. And let's look here for a moment at John 7, 37 through 39. Johannes 7, vers 37 tot 39. There was a feast coming, and the Bible said, in the last day of the great feast, Jesus stood and cried, saying, if any man what? Thirst, let him come unto me and what? Drink. En op de laatste dag
de grote dag van het feest, stond Jezus daar en riep, als iemand dorst heeft, laat hij tot mij komen en drinken. Now, before you go any further, I need to ask you a question. Voordat we verder gaan, even What deze vraag what beantwoorden. does Jesus mean if any man thirst? Wat bedoelt Jezus met als iemand dorst? What does thirst got to do? When you get thirsty, what happens when you're thirsty? Wanneer word je dorstig? You want what? Wat wil je hebben? What do you normally want if you're Wat wil je thirsty? normaal gesproken hebben als je dorstig bent? Huh? Water. Water. Okay? Now in Spanish we say agua, okay? Okay, Aqua, right? water. But my wife is Spanish, so that's why I try to remember certain things. It just pop in my head. All right. But notice, they want what? Wat willen ze hebben? They want water. Water. Now, notice it says, now, wait a minute. Wacht eens even. If any man thirst, Indien iemand dorst, did the Bible tell us what we're supposed to really thirst for on a spiritual level? heeft de Bijbel ons niet geleerd waar we naar moesten dorsten op een geestelijk niveau? Go with me to Matthew chapter 5. Keep your finger in John for 7 for a Hou je moment. vinger in And go with me to Johannes Matthew 7. chapter 5. Ga voor een ogenblik naar Matthäus. Matthew 5. Are you there? Matthäus 5. Should be there. Come on. Matthew Matthäus 5. 5. The Bible says here in Matthew chapter 5, here, looking here at verse 6, Matthäus 5. the vers Bible 6. said, Blessed are they Zalig zijn zij that do hunger die and hongeren thirst en after dorsten what? naar de Righteousness. gerechtigheid. Now notice something. Jesus said, if any man thirsts, then come unto me and what? Jezus zei, indien iemand dorst heeft, Come unto me laat and hij naar mij komen come unto me and drink. en drinken. But what thirsting is the people? What thirsting is Jesus actually referring Maar to? wat voor dorst moeten we hebben? Waar duidt Jezus op? If any man thirsts after righteousness, if any man thirsts after right doing, Wanneer iemand dorst heeft naar gerechtigheid, naar goed doen. if any man thirsts for thinking right, acting right, who long to do right, Wanneer iemand verlangt en dorstig is naar goed handelen en goed leven. let him come after me Laat hij nou tot mij komen and drink. en drinken. Let him come and receive my what? Laat hij komen en van mij ontvangen. My righteousness. If any man Mijn thirsts gerechtigheid. after me, after my Laat hij righteousness, naar mij let him dorsten. come unto me and drink and receive of my righteousness En drinken en ontvangen van mijn gerechtigheid. and my spirit. En mijn geest. You don't believe it? Gelooft You u think dat I'm niet? just making this up? You think I'm just being an dat ik dit emotional gewoon here? No, bedenk? no. Look closer with me. Look what the Bible said. And going back to John 7, right quick. Terug naar Johannes 7. Right, we're in John 7, so keep your finger there. Look carefully. At the last of the great feast, Jesus cried and said, if any man thirst, meaning in this case thirsting after his Dus righteousness, als iemand dorst naar gerechtigheid, let him come unto me laat hij tot mij komen and drink. en drinken. He that believeth on me, as the scripture has said, out of his belly shall flow rivers of living water. Wie in mij gelooft, zoals de schrift zegt, stromen van levend water zullen uit Now zijn read binnenste verse vloeien. 39 with me. What does it Lees say? nu vers But 39. this spake he of the Spirit. En dit zei hij over de geest. What part is represented by the Spirit here? Wat wordt als symbool gebruikt voor de Heilige Geest? The thirst, the drinking. Het drinken, de dorst. You're not going to drink Jesus, but you're going to receive something from Jesus that's like water. Wij drinken niet Jezus, maar we ontvangen van hem iets van Jezus. What are we wat going to als receive from water Jesus te that's going to be drinken like valt. water? Wat ontvangen we van Jezus wat vergelijkbaar is met water? The Spirit, De Heilige the Holy Geest. Spirit. De Heilige Geest. Look here, this is what you're talking about, brothers and sisters. It says here, but spake unto which believe on him should receive, for the Holy Ghost was not yet given, because Jesus was not yet glorified. En dit zei hij over de Geest die in hem geloven ontvangen zouden, want de Heilige Geest was er nog niet, omdat Jezus nog niet verheerlijkt was. So thirst is dealing with us receiving what? Dus dorstig zijn The Holy houdt Spirit. in dat wij de Heilige Geest ontvangen. I want you to see now, how did God say, Hoe zei God? because we are Adventists, and I'm just moving, Want wij because zijn of translation, Adventisten. I have to move through quickly, Ik so you moet- won't go to sleep on me and ik- feel like you're going to be in a long, drawn discussion. No, it's not going to happen. Ik wil niet dat u gaat slapen op mij, dus we gaan er nogal vluchtig doorheen. I want you to be happy when you leave the camp meeting, not look at me and dread me, oh my God, Dad, I got a long-winded preacher. En ik wil niet dat u naar huis gaat en denkt van, oh man, I wat just was want you to see deze what, prediker I'm lang just telling like it dradig. is, you know, I'm just Ik telling like zeg it gewoon is. hoe het is. Look what it said. Dit is wat er staat. Let's go with me though. The Bible says De Bijbel zegt, that they thirst ze waren dorstig for righteousness. naar gerechtigheid. Now,
How did God say Hoe zei God dat? he would give water? Hij het water zou What's the word schenken. for water Wat is een ander in synoniem these voor last days? What water? are we all praying for? Waar bidden we allemaal voor? We're praying for rain. We bidden voor Holy regen. Spirit, but we're praying for rain. We bidden voor de What type of regen. rain are we praying for? Wat voor soort regen Early bidden wij? and Bidden wij later hebben? rain, De right? vroege en late regen. Now, how did God say he would give us the rain? Hoe zou God ons regen schenken? Zegt hij zelf. Now, y'all, I'm not asking trick questions. I'm asking questions that you should be able to answer with the word of God. Ik stel u vragen die u moet beantwoorden met het woord And van y'all God. all are bright, intelligent people En here, jullie so zijn I don't allemaal have to scherpe, worry. intelligente mensen, dus I dat moet wel lukken. got doctors, lawyers, teachers. Ik heb hier onderwijzers, dokters, I got college students, mensen die in de wet geleerd zijn, studenten. university level and professional people among me. Professionals hebben we hier, dus So die I'm moeten in het good weten. company today. Am I right? Dus ik heb een goed gezelschap. Amen. Amen out there. Somebody. Look what the Bible says. I want you to see it with me again. Laten we kijken wat de Bijbel zegt. Let's see. We're talking about thirsting after what? We hebben het over dorstig zijn, waarnaar Righteousness. All right? gerechtigheid. But now let's see something. Laten How we did iets God zien. say he would give rain? Hoe zou God ons regen And I want to schenken? know, is rain connected to righteousness? En is de regen verbonden met gerechtigheid? I want you to see with me. Wilt u met me kijken? Go with me in your Bibles, Deuteronomy 32. Deuteronomium 32. Deuteronomy 32, verse 1 and 2, I believe it is. Deuteronomium 32, I want to make sure I turn there. I won't quote it too fast so my translator can have time to translate. En ik wil Listen niet te carefully. snel gaan, zodat mijn Give vertaler ear, O de tijd heavens, and krijgt. I will speak. Hear, O earth, the words of my mouth. My doctrine shall drop as what? Jezus, de Bijbel zegt, hoor mij aan hemel, dan zal ik spreken. Laat de aarde de woorden van mijn mond horen. Laat mijn leer neerdruppelen als... My doctrine shall drop as what, Mijn everybody? leer moet neerdruppelen As rain. als de regen. Wait a minute. What is coming as rain? Wat zal neerkomen als regen? Doctrine. God No, wait a minute. leer. I thought it was going to be music. Ik dacht dat het muziek was. You know, everybody getting happy in the Iedereen die blij church. wordt, gezellig die muziek. No. I thought it was going to be Ik dacht dat het feelings. You know, I just feel like the Spirit of God is here. fijn gevoel dat God er is. Why are you looking at me like that? Waarom kijkt u me zo aan? Because that's not rain. Omdat dat niet de regen is waar de Bijbel op duidt. It's just what it is. It's your feeling. Het is wat het is, gevoel. It's your niet meer. emotion. Het emotie. But God didn't promise you rain based on feelings Maar and God heeft u emotion. niet regen beloofd op basis van gevoel. He promised you rain based on faith. Maar hij belooft u regen On op what basis his van word geloof. says. Zoals het woord dat What did his zegt. word say? Wat zegt zijn woord? Give ear, O heavens, Geef oor, o hemel, and I will speak. en ik zal spreken. Hear, O earth, the words of my mouth. Laat de aarde de woorden van mijn mond horen. My doctrine, Mijn leer, my teachings mijn onderrichting shall drop as rain. zal neerdruppelen als de regen. Where do we find doctrine or teachings in Scripture? Waar vinden we in de schrift leer of onderwijs? Go with me to 2 Timothy 3:16. Wilt u met me gaan naar 2 Timotheüs 3 vers 2 16? Timothy chapter 3, verse 2 16. Timotheüs 3 vers 16. The Bible says Daar zegt de that Bijbel, all Scripture, alles, heel de schrift, how much Scripture? hoeveel van de schrift, All Scripture, heel de schrift, Old and New Testament, Oud en Nieuw Testament, is given by inspiration of God is door God ingegeven and is profitable for doctrine, en is nuttig om daarmee For te reproof, onderwijzen, te weerleggen, for correction, te for verbeteren, instruction op te voeden, in righteousness. in de gerechtigheid. In what? In de gerechtigheid. So wait a minute. Dus wacht eens. The purpose of the doctrine Het doel van het onderwijs is that you will receive and experience is righteousness. dat u mag ontvangen en ervaren rechtvaardigheid. Whose righteousness are you going to Wiens experience? gerechtigheid mag u hebben? Christ's righteousness. Christus gerechtigheid. But who's going to receive that? En wie zal dat ontvangen? Those who hunger and thirst for it. Zij die hongeren en dorsten naar gerechtigheid. I want you to see. Ik wil dat u het ziet. All right, so are you with me now? I want you, I don't want to lose anybody. I'm trying to Ik get wil niemand through. verliezen. Get the points quickly. Ik wil dat de punten Just bear snel with me now. duidelijk worden. The Bible says, so now some fell upon stony place where it had not much earth, and forthwith they sprung up because it had no deepness of earth. En sommige In Matthew 13:5. En soms een bepaald zaad viel op de steenachtige grond en dat kwam spoedig op omdat het geen diepe grond had. Deepness of earth means that they failed to study to show themselves approved. Look at 1 Timothy. Dit houdt in dat 2 zij, Timothy 2, 1 Timothy, I think dit it's houdt in dat 2:15. deze mensen niet nalieten grondig de Bijbel te In bestuderen. 2 Timothy 2:15, what does the Bible say? Wat zegt de Bijbel? 2 It says, Timotheüs study 2 vers 15. to show thyself approved unto God, a workman if not be ashamed, rightly dividing the word of truth.
Dus 2 Timotheüs 2 vers 15, daar staat: beijver u om uzelf wel beproefd voor God te stellen als een arbeider die zich niet hoeft te schamen en die het woord van de waarheid recht snijdt. So if we come up to that time, Dus als we aan die tijd komen, and we have no deepness of earth, als we tot die tijd komen en wij geen What would that diepe mean? voedingsbodem hebben, what would that demonstrate? What would wat that zal dat actually betekenen? reveal Wat zal dat openbaren concerning each of us? aangaande elkeen van ons? If we come up to the time Als wij die tijd when bereiken, probation's about to close, wanneer de genadetijd and we goede zal find that we sluiten, have no deepness of earth, en wij niet goed stevig gegrond zijn, no real root or grounded in the Word of God, en wij niet diep genoeg wortel hebben geschoten in Gods woord, what will it demonstrate? wat What will zal it het show? demonstreren? Wat laat het zien? That we are not rooted and grounded in the faith. Dat we niet geworteld en gegrond zijn in het geloof. And this is what he's talking about here. No deepness of earth. Now, what event is going to show us that? Let's take a Nou, peek. welke gebeurtenis zal dit eigenlijk aan het licht brengen? I want you to look at it from Luke's standpoint now for a Even moment. vanuit het oogpunt van Lucas. And gezien. Luke 8:6. Lucas 8 vers Let's look 6. at Luke 8:6 for a moment. Lucas 8 vers 6. And Luke chapter 8 verse 6. Look again. Lucas The 8 Bible vers says, 6. and some fell upon, now stony place is also called a rock here. En steenachtige grond wordt ook wel genoemd een rots. It says, and some fell upon a rock, and as soon as it sprung up, it withered away. En een ander deel viel op de rots. En toen het opgegroeid was, Now verdorde notice, het. the good seed withered away. Het goede zaad verdorde. The word of God that should have been in their minds and hearts and given them strength withered away. Het woord van God dat bedoeld was om kracht en energie te geven, dat verdorde. Because it lacked moisture. Omdat er een voedingsbodem ontbrak. Yeah, mercy. They lacked what? Mercy. Ze ontbraken dus voedingsbodem. Do you see some people withering away lately? Zie je tegenwoordig mensen die verdoren? Die verdoren? What does the Bible say is going on with them? Wat zegt de Bijbel dat er gebeurt met hen? They're lacking what? Wat missen ze? Wat ontbreken ze? No, y'all don't want to say. Y'all too kind. Y'all don't want to say Je it. bent veel te They're aardig. lacking moisture. Ze missen die juiste They're voedingsbodem. lacking the Spirit. De Heilige Geest. Let's go a little closer. Laten we even verder gaan. Let's go a little kijken. closer. In Mark chapter 4, verse 5, now Mark gives his person. Listen what Mark said about the same thing. Marcus 4 vers 5 geeft zijn kijk op het verhaal. Mark says, some fell upon stony ground where it had not much earth. Immediately it sprung up because it had no depth of earth. Now, they have no deepness of earth and they also lacking moisture. En er staat, en een ander deel viel op steenachtige grond waar het niet veel aarde had. En het kwam meteen op doordat het geen diepte van aarde had. So, what was the problem? Wat is het probleem? No surrender, Geen overgave. no wholehearted, complete surrender, Geen complete overgave aan God. no true experience of conversion, Geen ware ervaring van bekering. and no commitment to the study of the Word of God. En geen toewijding aan de studie van Gods woord. Having a form of godliness, but denying Een the power. schijn van godzaligheid hebbende, maar de kracht ontkennende. Now you say, Pastor, how can you say such a thing? Maar dan kun je zeggen, pastor, hoe kun je zo iets zeggen? It said they lack moisture. Dat ze diepte ontbreken. It said that they had no deepness of earth. Ze hadden geen diepte van aarde. Let's go a little bit deeper. Laten we iets dieper gaan kijken. Because while they've been going along in the church for 25, 30, 40 years, officers in the church, pastors in the church, presidents in the church, while they've been church members, Want alhoewel men vele jaren lang naar de kerk kan gaan, en dan maakt niet uit wat voor positie je bekleedt, dat je kerkganger bent of pastoor of elder. the Bible said they lacked moisture. De Bijbel zegt dat deze mensen diepte van aarde ontbraken. And as a result, they had no real love for the truth. En als resultaat daarvan, als gevolg hadden ze niet echt een liefde voor de waarheid. In the book Last Events, Testimonies of Ministers and Gospel Workers, in page 111, page Ellen White. 112, it says this way. Ellen White zegt in een boek geschreven aan ministers en evangeliewerkers. When the shaking comes. Wanneer de schudding komt. Now we already been in it. We've been in the shaking for quite a while. We zitten al enige tijd in de schudding. The introduction, it says, by the introduction of false theories, Wanneer de schudding komt door de introductie van valse leringen, surface readers
Oppervlakkige lezers This is lacking moisture. zijn mensen die diepte This van is aarde no depth. ontbreken. This is no deepness of earth right here. Dit zijn mensen die niet de diepte van aarde hebben. Surface readers anchored nowhere Die nergens verankerd zijn, are like sifting sand. zijn als zand dat gezeefd wordt. They slide into any position Zij voegen zich naar elke positie to suit the tenor of their feelings of bitterness. hun gevoelens van bitternis in ieder geval een plek te geven. See, what's interesting is they call these surface readers people who are actually bitter. Dus eigenlijk noemen ze deze mensen mensen die eigenlijk bitter zijn. It says, not having received the love of the truth, Mensen die niet de liefde voor de waarheid ontvangen hebben. they will be taken. Zij zullen gevangen It said genomen they worden. will be taken Ze zullen gevangen genomen worden in strong delusions or in delusions of the enemy. in sterke misleidingen zullen ze meegevoerd worden. They will give heed to seducing spirits and doctrines of devils. Ze zullen toegeven aan misleidende geesten en doctrines van And here's the duivelen. frightening one. En deze is ook wel eng. And will depart from the faith. En zullen het geloof loslaten. What event is going to bring this about? though? Welke gebeurtenis zal dit openbaren? What event is going to do that? Welke gebeurtenis zal dit in Go with me beweging to zetten? Matthew 13:6. Matthäus I 13 want to vers know 6. what event. Don't you want to know what event going to do that from the Wilt u Bible? niet weten welke gebeurtenis hiervoor zorgt? You've been reading this all along. U hebt het zo vaak al I'm gelezen. quite sure you read Matthew 13 and Ik Matthew weet 25 zeker before. dat u Matthäus 13 en 25 wel eens gelezen Now heeft. here we go. Watch what happens now. Kijk wat er gebeurt. In Matthew 13, Matthäus looking at 13, verse 6. vers 6. Verse 5 told you they had no deepness of earth. Vers We 5 went zegt, over that. ze hadden geen diepe aarde. Verse 6 says, and when the sun was up. Vers 6 Lord, zegt, have en mercy. toen de zon opgegaan was, They were scorched verschroeide het. because they had no what? En doordat het No root. geen wortel had, They withered away. verdorde het. Now that is serious. Dat is heel serieus. Now, first of all, I want to ask a question. Ik wil eerst een vraag stellen. Is Jesus talking about agriculture here? Heeft Jezus het hier over agricultuur, over Is he tuinbouw? You know, Jesus is a masterful teacher. Jezus is een meesterlijke onderwijzer. He loves giving you illustrations Hij to houdt tell ervan you, to give you, illustraties to te bring geven. home a truth. Die waarheden bevatten. And can you imagine people sowing seeds in a field? Kunt u zich voorstellen mensen die de zaaien, die zaad zaait. And can you imagine that some of the seeds are falling on different places and they fall on stony En hoe ground het and all zaad this? op You see allerlei that. verschillende soorten gronden terechtkomt. Then Jesus says that some didn't have deepness of earth. En hij zegt sommigen die hebben geen diepte van aarde. Then he says when the sun. En dan opeens zegt hij What's wanneer up? de zon opkomt. Now, what is he talking about? Waar heeft Jezus het Is he over? only talking about agriculture Heeft hij here? het alleen maar over tuinbouw, over hoe het I gaat? Als je gaat I tuinieren? need you to think with me. Ik wil dat u met me nadenkt. Is the parable now in the beginning? It's on the surface. Yes, it's talking. Look like it's agriculture. Ja, als je het oppervlakkig leest, dan zie je inderdaad dat je de zon en de tuin ziet enzovoort. But from a spiritual standpoint, Maar vanuit een geestelijk oogpunt, and understand this parable is connected to the parable of the 10 virgins, dan is deze gelijkenis verbonden met de gelijkenis van de 10 maagden. and that the foolish virgins were stony ground hearers. En die dwaze maagden waren steenachtige grondhoorders. This particular aspect of the parable now is taking us into the third angel's message. Dit specifieke aspect van de gelijkenis voert ons mee naar de derde engelboodschap. You say, what do you mean? Maar wat bedoelt u dan, zegt u? What does the third angel's message say? Wat zegt de derde If a engelboodschap? man worship the beast and Indien his iemand image. het beest en zijn beeld aanbidt. We talked about the image is the union of church and state. We hebben het gehad over de vereniging en het beeld van de vereniging van kerk en staat. This takes us back to for just a moment, Voor een moment to Revelation 13. brengt dit ons terug naar Openbaring 13. You say, wait a minute, Revelation 13? Wacht eens even, Yeah, Openbaring just 13. stick with me for a Wat moment. dat heeft dat ermee te maken? In Revelation 13, Openbaring 13. look what the word of God says. In Zegt verse het woord 14, van God, vers 14. the Bible says, talking about the lamb-like beast representing the United States of America,
Het beest dat als een lam dat op een lam lijkt en dat Amerika symboliseert. Look what it says in Revelation 13:14. Openbaring 13 vers And 14. deceiveth them that dwell upon the earth by the means of those miracles which he had do in the sight of the beast, in En sight of the het papacy. misleidt hen die op de aarde wonen door middel van de tekenen die het gegeven zijn te doen voor de ogen van het beest. Saying to them that dwell on the earth that they should do what? En het zegt tegen hen die op de aarde wonen That they dat should do what, zij, everybody? wat moeten ze doen? Saying to them that dwell on the earth that they should make moeten ze- a what? Wat moeten ze An maken? image. Een beeld. Everybody see that? An image. Ze moeten een beeld Now maken. let me stop for a moment. Wacht eens even. I know you're sitting here and I know you didn't see Ik weet that, dat u hier but I zit. need to be clear. En ik wil dat want you to het be duidelijk clear. wordt. And we're exaggerating. Are we now watching this in real time? Yes or no? Zijn we nu aan het overdrijven? Zien we dit niet Is in America werkelijkheid making gebeuren? an image to the beast, to Rome? Maakt Amerika niet een beeld voor het beest? Is the Voor president, Rome. is the president of the United States being controlled and being advised by apostate evangelical Protestants and Roman Catholicism? Zie je Yes niet or dat de no? president van Amerika geadviseerd wordt door afvallige christenen en rooms-katholieke leiders? So why aren't we really sounding an alarm through all our churches and through all our conferences and through all the areas of all Europe and all America and all Adventists that the time is now? Dus waarom laten we niet het geluid horen dat de tijd nu is? Because you cannot wait until the last minute. You can do nothing at the last minute. Omdat we niks kunnen laten afwachten tot het laatste moment. Now is the time, lift up your voice like a trumpet and warn the people of the danger that they're in the communities and among our own people. En nu is het de tijd om mensen te waarschuwen in onze eigen gemeenschap en onze naasten. This is no more time to be politically correct with everything, Dit you is know. niet de tijd om politiek correct te I don't zijn. want to hurt nobody's feelings Ik wil here. niemands gevoelens You know, I'm very sensitive pijn to doen. that. Ik ben You know, sensitief. no. Daar is It's geen not. tijd meer voor. Unfortunately, it's not about your feelings right Het gaat niet now. over onze gevoelens. For right now, it's about thus saith the Lord. Het gaat om... And thus said the Lord said that they should say, let's make an image to the beast which was wounded by the sword and did live. Het woord zegt dat de opdracht wordt gegeven om een beeld van het beest te maken. En wie dat niet doet, die zal Who doodgaan. was wounded by the sword and did live? Wie werd verwond? Come on, I got European historian buffs in here. Ik heb hier eens, From Germany to Europese Dutch, mensen die to de geschiedenis Dutchland, kennen. to The Hague, Eastern Germany, Western Germany. All right. Ik heb mensen vanuit alle hoeken This en is- gaten van Europa. Die moeten deze geschiedenis kennen. This line right here is your territory. Dit is ons territorium. Waar hier over gesproken wordt. Who, according to your history, was wounded by a sword and did live? Wie werd verwond door een zwaard, maar leefde nog? The Pope of Rome, who ruled De for how long? paus. 1260 years. Die regeerde voor 1260 jaren. And the Bible said that America, En de Bijbel zegt dat can you Amerika... imagine what's going on? Kunt u zich voorstellen wat er Do you gebeurt? see the signs? Ziet u de tekenen? America celebrated 250 years anniversary of Amerika independence. viert haar 250-jarig bestaan. Now get this. Mis dit niet. What would the Protestant forefathers of Europe and America say if they could saw what happened just 3 weeks ago? Wat zouden de protestantse voorvaderen van Amerika zeggen als ze hadden gezien wat er 3 weken geleden is Many gebeurd? of them would flip over in their grave. Velen zouden omdraaien in hun graf. And if they could come out the grave and En be als resurrected for a few opgewekt moments, zouden kunnen worden voor enkele momenten. the Trump administration would be charged with high treason against the nation and in violation and insubordination to the Constitution of the Dan United zou het States. ministerie van Trump zou dus aangeklaagd worden voor verraad, landsverraad. Just to show you where we are. Dit is waar we ons nu bevinden. You don't believe it? Gelooft u het niet? Since when do you give a power that does not believe in religious liberty? Sinds wanneer geef je machten die niet geloven in vrijheid van de religie? Since when do you give that power the medal of freedom? Sinds wanneer Of geven we liberty. zo'n macht een medaille dat symboliseert dat vrijheid, dat vrijheid symboliseert? What a mockery. Dat is toch een What an draaksteken ermee. insult and mockery Een to the nation. aanfluiting. Een aanfluiting voor een natie. You give the Pope, who does not believe that you paus. should have freedom of privacy of choice. De of paus die conscience, niet gelooft liberty dat of jij conscience. vrijheid moet hebben hoe jij je leven wil invullen qua religie. Zo'n macht geef jij een medaille. Rijk You iets turn uit. around and give him the medal of liberty, Je geeft hem de medaille van vrijheid, zeg maar.
And you do it in the very state that pushed for separation of church and state. En je doet dat ook in de staat in Amerika die juist staat voor scheiding van kerk en staat. Philadelphia. Dat is de staat Philadelphia. How do you do that? Hoe doe je dat? How do you do that? Hoe komt het in je op? I was gasped. Ik was gewoon I verbijsterd. said, is everybody in our country completely inept? Is Are iedereen- have we lost our minds? Heeft iedereen zijn verstand verloren? And then you find who's pushing the agenda so En dan hard. komen we erachter wie dat agenda zo pusht. Roman Catholics Rooms, katholieken, are pushing the agenda. die pushen deze agenda. Some are Roman Catholic Jesuits, En Jezuïeten. and others are faithful Roman Catholics who believe that America ought to become Catholic. En er zijn ook getrouwe katholieken die denken dat Amerika katholiek moet worden. If you had watched what's been going on in the last 3 weeks, you would almost swear America was never Protestant. Als je de afgelopen 3 weken hebt gevolgd wat er is gebeurd, zou je bijna denken dat Amerika nooit protestants was. Oh, say, can you see? What does that put us as Adventists? Wat betekent dit voor ons als Adventisten? Does that not now take us into the issue of the image to the beast being formed? Brengt dus ons dat niet tot het punt waar het beeld van het beest Do we not gevormd hear wordt? the words of Scripture now? And they said, let us make an image to the first beast. Is not America making the image now to the first beast? Wanneer het beeld voor het eerste beest gemaakt wordt, is Amerika niet bezig dat te doen? Which have been wounded by the sword and did live. Die verwond is geworden door een zwaard, maar alsnog steeds Right here on the leeft. European continent. Hier op dit Europese Do continent. Napoleon Bonaparte in 1798. Toen Napoleon Bonaparte, 1798, Papacy lost her political power. en de pausdom aanviel en haar macht verloor, politieke macht verloor. And by 1870 she lost her control over the papal states, remember? En in 1817 verloor ze haar macht over de pauselijke staten. I'm talking about your history. Ik heb het hier over de geschiedenis. Our history. Onze geschiedenis. And now the Bible said in Revelation 13, En nu zegt de Bijbel in the Openbaring prophetic 13. utterance of the Holy Ghost speaking through the scripture says, De goddelijke, door God ingegeven uitspraak zegt. and I saw one of his heads, Revelation 13:3. Look what it said. Openbaring 13 vers And I 3. saw one of his heads that was wounded to death. En ik zag dat een van zijn koppen als dodelijk gewond. And his deadly wound was healed. Maar zijn dodelijke wond werd genezen. And all the world, En de hele wereld. all the world En de hele wereld wondered ging het beest after the beast. met verwondering achterna. What does wonder mean? Wat betekent met It means verwondering? look upon with favor and admiration. Dat betekent ze hebben bewondering. It means to start speaking well of, wow. Ze praten oh. goed over het beest. And then it means look on with a little bit of reserve and curiosity. Maar het duidt ook een beetje op een bepaalde reserve en nieuwsgierigheid. All of a sudden, Pope Francis became a rock star. Opeens werd de paus Francis bijna een rockster. Covers of Time magazine Hij and all stond the rest. op de voorpagina's van tijdschriften. But who controls Time magazine and the news media? En zoals Time Magazine, maar wie beheerst dat? It's not controlled by the secret Wie beheert societies, dat? Zijn het niet de geheime genootschappen Masonic order, en de vrijmetselarij? Knights of Columbus. I forgot the other one. Knights of Malta. De ridders van Malta en die I- andere genootschappen. And the Jesuit order has En the de influence of Jezuïeten. all that. So what can we expect in the near future for Wat kunnen we Adventists dan who will speak verwachten in who de will preach the nabije third toekomst? angel's message? Die de 3 engelen boodschap prediken. We can expect great opposition We kunnen grote oppositie verwachten. and looked upon as fanatics. En dat we bekeken worden als fanatiekelingen. Well, I'm telling you where we're going. Ik zeg u al waar we heen gaan. Let's go back to Matthew 13 for a moment. Terug naar Matthäus Verse 6 13, says, now when the sun vers was up. 6. What is the sun dealing with now? Daar staat, wanneer de zon opkomt. Why does the Bible keep mentioning this? Waarom blijft de Bijbel dit benoemen? The sun can't come up De zon kan niet opkomen, unless America makes an image. tenzij Amerika een beeld maakt. And so the Bible said when the sun was up. Dus de Bijbel zegt wanneer de zon opkomt. What is the sun? Waar Go duidt me to de zon op? Ezekiel chapter 8.
Ezekiel hoofdstuk 8. Ezekiel 8, Ezekiel 8, verse 13. vers 13. The Bible says in Ezekiel 8:13, Ezekiel 8, 13, daar staat, verse 16. vers 16. And he brought me into the inner court of the Lord's house, between the porch and the altar. Daarop bracht hij mij naar de binnenste voorhof van het huis van de Heer. And there were about 25 men with their back between the porch and altar, with their backs toward the temple Lord, and their face towards the east, and they worshiped the sun towards the east. En zie, bij de deur van de tempel van de Heer, tussen de voorhal en het altaar, bevonden zich ongeveer 25 mannen met hun rug naar de tempel van de Heer en hun gezichten naar het oosten. Die bogen zich neer naar het oosten voor de zon. What were they doing? Wat zijn ze aan het doen? In Ezekiel 8:16, In Ezekiel 8, vers 16. what were they doing? Wat doen ze? It said their backs was towards the temple Lord. They had their back against God's Ze hadden hun sanctuary. rug, ze stonden met hun rug naar de tempel. Who is these people? Wie zijn deze mensen? This was ancient Israel. Dit gaat om het oude Israël. Ancient Israel turned their back on the Het sanctuary. oude Israël keerde hun rug terug naar God. And so modern Israel is doing the same thing today. Modern Israël doet het ook. Many of us are turning our back on the sanctuary. Velen van ons keren onze rug And others, tegen because of surface het dwelling, are heiligdom. going to be taken out. We're going to give up the teaching on the sanctuary and the doctrine of the blind out of sin and investigative judgment. En velen die geven de leerstelling op van het heiligdom en de uitdelging van de zonde. It says, and their faces towards the east. En hun gezicht is gericht naar het oosten. And they, what everybody? En wat doen ze? Worship. Ze aanbidden de zon. What are we talking about? Waar hebben we het over? Sun worship? Ze aanbidden de zon. Sun worship? Zonaanbidding. Sunday worship? Zondagsviering. Sunday worship? De zondag die gevierd So what wordt. is the parable really getting at? Dus waar wijst de When will it gelijkenis be, when will werkelijk it be op? shown who has really prepared for the crisis and who hasn't? Wanneer zal blijken wie wel of niet echt voorbereid is op de crisis? When the sun comes up. Wanneer de zon opkomt. At Sunday. Wanneer de zondagswet uitgerold wordt. When Sunday is finally legislated. Wanneer de zondagswet uitgevaardigd wordt. I want you to see. If ancient Israel Wanneer het oude Israël sold themselves out to pagan nations zichzelf and turned their verkochten back on God's sanctuary en God de and his rug Sabbath toekeerde. worship. En de zondag vierde in plaats van de Sabbat. The same thing is about to happen again in our time. En God hen verliet. Dan kunnen we hetzelfde weer verwachten in onze tijd. We're not going to be shaken this time. We're going to be sifted. We zullen niet geschud worden, maar Like gesaved. wheat. Als God help us, Wow. brothers and sisters. Like wheat, we're going to be sifted. We're going to be sifted like ja, we wheat. worden dus Yeah, gesaved. yeah, I want to see. Look what the Bible says. Going back to Matthew 13 for a moment. Coming down to our close. In afsluiting, we gaan terug naar Matthäus 13. Look what else is said here. Kijk wat er nog Matthew meer gezegd 13. wordt. It says here, and it says, and when the sun was up, they were scorched. En toen de zon opkwam, werden velen getergd, gepijnigd. Now, sun is dealing with Sunday worship. De zon duidt op de zondagsviering. What day did the sun come up? Op welke dag kwam de zon Let's op? be sure about that. Even om dat vast te What day stellen. does the sun come up? Wanneer kwam de zon op? Op welke dag? When after Jesus' resurrection, what was the day? Toen What day did Jezus the sun come opgewekt up? werd uit de doden. Oh, okay, first day. You sure? Op de eerste dag, weet u dat zeker? Positive, positive, positive. Weet u dat zeker? Huh? Yeah? Anybody else believe what they said? Iemand anders meent ook hetzelfde als wat zij zeggen? Nobody wants to join him? I just asked Eens them, met ze, ja of nee? were they positive, positive, positive? Ben je het eens met hen? Maar zij zeiden, And de they zon said yes. komt op de eerste dag. And I asked if any of you want to second their opinion, yes or no? En bent u het met ze eens, ja of nee? I got confused, said yes, and the others over here just quiet, just went, I ain't Deze gonna say groep is een anything. beetje Just tell us stil. that, give us the Een aantal answer. mensen hier zeggen ja. All right, go with me to Mark chapter 16, Marcus, hoofdstuk 16. and let's see. Laten we zien. After Jesus' resurrection, what day did the sun come up? Op welke dag kwam de zon Want op? you see this with me. Na Jezus wederom. Mark chapter 16, verse 2. Marcus Now I 16, vers read 2. verse 1 for the emphasis on the Sabbath. Get this. Beginnen met vers 1. And when the Sabbath was En passed, toen de Sabbat voorbij gegaan was, when the Sabbath was toen de passed, Sabbat voorbij gegaan was, when the Sabbath was toen de passed, Sabbat voorbij gegaan was, what am I emphasizing? wat benadruk ik? That the Sabbath was being kept. Are you with me Dat now? de Sabbat And these, gehouden werd. and watch this now. When the Sabbath was passed, Mary Magdalene, the mother of James and Salome,
had brought their sweet spices, and that they might come and anoint him. hadden Maria Magdalena, Maria de moeder van Jacobus en Salome specerijen gekocht om hem te gaan salven. Now pay attention. Nou, let goed op. And very early in the morning, En heel vroeg op de eerste the first dag day of the week, van de week. they were correct. Ze hadden And the ones that gelijk. joined over here, they were correct too. En de mensen die ja zeggen, hadden ook gelijk. Seemed like everybody should have been with them. Okay, all right, but anyway. Okay, we won't say anything right now. We zeggen nu niets meer. It says here, and very early in the morning, the first day of the week, they came to the sepulchre at the rising of the sun. En heel vroeg op de eerste dag van de week kwamen ze bij het graf toen de zon opging. So when we go back to the parable, Als we teruggaan naar de when the gelijkenis. sun comes up, what is that talking Wanneer about? de zon opkomt, wat houdt het in? Sunday, the first day of the De week. eerste dag van de week, zondag. When it rises with legislation, it will bring great heat. Wanneer het opkomt met wetgeving en met grote hitte. What is heat? What creates heat? Wat veroorzaakt hitte? Creëert hitte? Fire. Oh, Vuur. fire. Okay, go me to 1 Peter 4, 12. What's getting ready to be tried? Remember that God told you, Laodicea, I come to you to buy me gold tried in the fire? Weet u nog dat aan Laodicea wordt gezegd, ik raad u aan goud gelouterd in vuur. In 1 Peter, gelouterd met vuur te kopen voor mij? In 1 Peter 4, let me see if I got it 1 right. Petrus. 1 Peter 1, 7. 1 Petrus 1 You vers can go 7. right there. Let me see, go there first. 1 Peter 1, 7. Once you see it with me, I got it here. I'm just trying to, all right, let me go back here. James, Mark, okay. 1 Peter chapter 1, 1 Petrus 1. verse 7, that the trial of your faith, opdat de beproeving van uw geloof, being more precious than gold, die van groter waarde is dan die van goud, that perisheth, though it be dat tried with vergaat, fire, en door het vuur beproefd wordt, might be found unto the praise and honor and glory at the appearing of Jesus. mag blijken te zijn tot lof en eer en heerlijkheid bij de openbaring van Jezus Christus. So when the sun comes up, what's it going to give Wanneer out? de zon opkomt, waar komt het mee? Heat. Grote hitte. Or fire. Of vuur. Now, what is heat and fire? Is it in harmony with water? Kun je vuur en hitte vermengen met water? No. Is het in harmonie met water? What does heat do to water? Wat doet de hitte met water? It vaporizes. Het laat het verdampen. Oh, so you're telling me that when the sun comes up, when Sunday observance and legislation comes up, opkomt, wanneer de zondagsviering wordt ingesteld, that many of God's people are about to be vaporized. Dat veel van Gods volk verdampt zullen worden, verdord. Wait a minute. Wacht eens even. He got a point here. Watch carefully. What do you mean by this? What type of vaporization are we talking about? Look what the parable said. Wat zegt de gelijkenis? And when the sun was up, they were scorched with great heat. Toen de zon opkwam, werden ze gepijnigd met grote hitte. But what does it say? Wat staat er? Because they lacked what? Maar wat ontbraken ze? They lacked moisture. Ze ontbraken diepe aarde. What moisture they lack? Wat voor soort diepe aarde ontbraken We talked ze? about it already. We hebben het er al eerder genoemd. They lacked rain. Regen. They lacked the early rain. De vroege regen. To experience justification. Waarin men and rechtvaardiging sanctification by en faith. heiliging ondervindt. Therefore they were not ready and they did not recognize the latter rain. Daarom waren ze niet gereed gemaakt voor het ontvangen en herkennen van de late regen. How did God say the rain would come? Hoe zei God ook weer dat de regen zal vallen? By doctrine. Door de doctrine. Do you remember you remember a story about a woman? Weet u nog een verhaal over een vrouw? Making bread. Die brood maakte. Anybody remember a story about a woman making bread? Een verhaal over een vrouw die brood bakte. Do you remember a woman making bread? Die brood bakte. Matthew 13 still. Watch carefully. Matthäus 13. Matthew 13 is giving you the answer. Matthäus 13 geeft het antwoord. Because God says the doctrine is going to come as rain. Want het zegt dat doctrine zal neervallen als regen. What doctrine? Welke doctrine? We got 28 fundamentals, right? We hebben 28 fundamentele principes, toch? What doctrine is coming as rain? Wat voor doctrine? In Matthew 13? In Matthäus 13? As we get down here, I need you to think because we're closing now. Ik wil dat u met me denkt. Look here with me now. In Matthew 13, the Bible 13, says, and another parable spake he unto them. En een andere gelijkenis The kingdom of sprak hij tot heaven hen. is like a woman Het koninkrijk der hemel is als een vrouw. that took a woman that took
kingdom of heaven is like unto heaven. The kingdom of heaven is like unto leaven, which a woman took and hid in 3 measures of meal till the whole was leavened. En hij zei, het koninkrijk der hemel is gelijk aan zuurdeeg dat een vrouw nam en in 3 maten met meel deed, totdat het helemaal doorzuurd was. Now I want to give you a big picture for a moment. Ik wil even een groot beeld schetsen. The woman De vrouw, is connected to this parable de vrouw is weer verbonden met deze parabel, met deze gelijkenis, of the people of God lacking moisture. van Gods volk dat diepe aarde ontbreekt. It is, you're going to see with me in a moment. U zult het zo meteen zien. Do you remember a woman? Do you remember a woman making bread anywhere? Weet u nog een vrouw die Go with me to ergens Genesis brood chapter bakte? 6, because the woman had leaven Deze in 3 vrouw measures. She had, had what in 3 measures? deze vrouw had Leaven. Keep that in mind. What she had in 3 namelijk measures of body? zuurdeeg. Leaven. Zuurdeeg in 3 All right. verschillende So let's go back. delen. So who? Let's take a look. Let's take a look for a moment. The woman. Go with me to Genesis chapter 6. Genesis 16. I think it is. Genesis 16. I think it is. When we talk about the story. Genesis 18. Go to Genesis 18 and let's read verses 1 through 6. together. Genesis 18. Now it's the story of Abraham, and he's being visited by 3 men. Het verhaal van Abraham. Abraham die bezocht wordt door 3 mannen. And it says here, and the Lord appeared unto him in the plains of Mamre, and sat in at the tent door at the heat of the day. And he lifted up his eyes and looked, and saw, lo, 3 men stood by him. And when he saw them, he ran to meet them from the tent door, and bowed himself towards the ground. Verse 18, verse 1 and 2. Daarna verscheen de Heer aan hem bij de eiken van Mamre, toen hij in de ingang van de tent zat en de dag heet werd. Hij sloeg zijn ogen op en keek, en zie, er stonden 3 mannen voor hem. Toen hij hen zag, liep hij hun snel uit de ingang van de tent tegemoet en boog zich ter aarde. Now, wait a minute. It says, now he said, now my Lord, if I found favor in thy sight, pass not away, I pray thee, and from thy servant, let a little water, I pray thee, let a little water, I pray you, be fetched, and wash your feet, and rest yourselves under the tree. En hij zei, mijn Heer, als ik nu genade gevonden heb in uw ogen, ga dan uw dienaar toch niet voorbij. Laat er toch wat water gebracht worden, was dan uw voeten en rust wat uit onder de boom. And I will fetch a morsel of bread, and comfort your hearts, and after that ye shall pass on. For therefore are ye come unto your servant, and he said, so do as thou hast said. Dan zal ik een stuk brood halen, zodat u op krachten kunt komen. Daarna kunt u verder gaan, daarom bent u immers bij uw dienaar langsgekomen. En ze zeiden, doe zoals u gesproken hebt. And Abraham hastened unto the tent door of Sarah and said, make ready 3 measures of fine meal. En How many? Abraham haastte zich naar de tent, naar Sarah, en zei, haast Knead je, it and make kneed cakes upon the hearth. 3 maten meelbloem en maak er koeken van. Now Sarah is a woman, Sarah is een vrouw. and Sarah is going to make 3 cakes on the hearth, Ze maakt dus 3 a koeken. fine meal. Now, at the same time, Abraham has a visitation of 3 men. Does Abraham know these men? En tegelijkertijd wordt Abraham bezocht door 3 mannen. Does Abraham know these men? At the Kent time, Abraham deze 3 mannen? at the time of visitation, they're strangers. En op het moment dat hij bezoek krijgt, zijn And ze he nog tells them, vreemden. but he shows hospitality. He says, come on Maar hij in. is vriendelijk. Rest yourselves under a tree. I'll get you some Hij is food. gastvrij. Okay. Then you can pass on. Hij is heel gastvrij. But now the story is an acted parable. Maar dit is ook, meteen een gelijkenis, een typologie. What does the Bible say about strangers? Wat zegt de Bijbel over How many vreemden? strangers were there? Hoeveel vreemden waren er? What does the Bible say about strangers? Wat zegt de Bijbel ook alweer over In vreemden? Hebrews 13:2, In Hebreeën 13 vers 2. the Bible said, beware how you entertain strangers, because some have entertained angels unaware. Daar staat, vergeet de gastvrijheid niet, want hierdoor hebben sommigen zonder het te weten engelen onderdak geboden. So question, wait a minute. Wacht eens even. So Abraham is entertaining who? Wie is 3 Abraham strangers, aan het ontvangen? but 3 they're actually 3 vreemden, angels. Maar die 3 vreemden zijn eigenlijk 3 engelen. And one of them is the Lord himself. En één van hen is de Heer zelf. So wait a minute. Wacht eens even. When we go back to the story, Wanneer we teruggaan naar het verhaal. the Bible says there was a woman. Er is een vrouw. The woman represents God's people, his church. De vrouw symboliseert Gods gemeente, She zijn took kerk. some leaven. Ze neemt 3 maten. What is leaven in the Bible? Zuurdegen. Wat is zuurdegen? Go ook me to alweer? Matthew 16. Matthew 16. Matthäus I want you to 16. see with me. Laat even zien wat de Bijbel Leaven. zegt.
Matthäus What you see? 13, The 16. Bible says here, and the Bible says in Matthew 16:6, Matthäus 16, it vers says, 6. Jesus said unto them, beware, take heed, and beware of the leaven of the Pharisees and the Sadducees. Jezus zei tegen hen, kijk uit en wees op uw hoede voor het zuurdeeg van de Farizeeën en de Sadduceeën. But then look a little closer at Matthew 16:11, En dan nu vers 11 van hetzelfde hoofdstuk. and it says, how is it that ye do not understand that I spake not to you concerning bread, but that ye should beware of the leaven of the Pharisees and the Sadducees? Waarom ziet u dan niet dat ik tot u niet over brood gesproken heb toen ik zei dat u op uw hoede moest zijn voor het zuurdeeg van de Farizeeën en de Sadduceeën? Then understood they how he bade them not beware of leaven of bread, but of the what? But of the doctrine Toen begrepen of zij, the Pharisees and the Sadducees. toen begrepen zij dat hij niet gezegd had dat zij op uw hoede moesten zijn What voor is het leaven a zuurdeeg symbol van het of? brood, Leaven maar is a voor symbol of het what? onderricht. Doctrine. Zuurdeeg is staat symbool voor onderricht. So now go back to Matthew 13 with me, come on. Terug naar Matthäus 13. Matthew 13, Matthäus 13. Matthew 13:33. Matthäus 13 The vers kingdom of 33. heaven, meaning the everlasting gospel Het of the kingdom, koninkrijk van de hemelen, is like leaven, het eeuwig evangelie is als Like drie a maten doctrine. zuurdegen. like a doctrine. Onderricht, het is onderricht. It says it's which a woman, the church, Het is onderricht dat de vrouw, de took and gemeente. hid in 3 measures or in 3 messages. Het was een doctrine die zij in 3 maten deelt. And these 3 messages were to be preached throughout the whole world until the whole was leavened. Totdat de hele wereld doorzuurd is. Who is this talking about? Over waarover wordt hier gesproken? What woman has a message in 3 measures? Welke vrouw heeft een boodschap in 3 What maten? woman has a doctrine? What church has a Welke doctrine gemeente heeft een doctrine, that een leer, that een cares for the onderricht? first, second, and third angels' Dat messages? we ook wel kennen als de eerste, tweede en derde engelboodschap. Who is this talking about? Waarover wordt gesproken? It's talking about us. Er wordt over ons gesproken. Did you know God's talking about His remnant church? God praat hier over zijn The overblijfsel. Seventh-day Adventist church and His people. De kerk van de Zevendags Adventisten. Bringing the third angel's message to all the world, to Die every nation and de kindred and laatste tongue and boodschap people. brengen aan alle stammen, talen, natieën. The message is about us. Het Why? gaat hier over ons. Because Waarom? the sun is coming up Want de zon komt op. and the people need to be warned. En de mensen moeten They gewaarschuwd need to be worden. taught the sound doctrines of the Holy Ze Scriptures. moeten de zuivere leer moeten ze ontvangen. The sun is coming up. De Sunday's zon about komt to op. come. Zondagsviering komt. The probationary period for the world is about to En de close. genadetijd gaat sluiten. We're standing on the eve of the day of En we God. staan op de drempel. The Waarin day alles of- verandert. When I say day of God, I'm not talking about Sunday observance. I'm talking about the day of His wrath. De drempel van Gods dag van toorn. And the world has not been warned. En de wereld is ongewaarschuwd. And what did the third angel message En say? wat zegt de derde If engelboodschap? any man worship the beast, what's the worship of the beast? Indien iemand het beest aanbidt. Sunday. En waar staat het symbool voor? Sunday De is, zondagsviering. what does Rome say? Sunday is our mark of authority. Rome zegt zondag is ons teken van autoriteit. And if any man worship the beast in his image, En als iemand het beest in zijn of zijn beeld the aanbidt, same shall drink of the wine of the wrath of God. dezelfde zal drinken van de toorn van de What is the wrath van of Gods God? graamschap. Wat is de toorn van Gods Revelation graamschap? 15:1. Openbaring 15, And I vers saw 1. another sign in heaven, great and marvelous, 7 angels having the 7 last plagues, for in them is filled up the what? The wrath of God. Openbaring 15 vers 1, daar staat: en ik zag een ander teken in de hemel, groot en wonderbaarlijk, 7 engelen met de 7 laatste plagen, want daarmee Revelation zal de 16:1. toorn van God tot een einde gekomen zijn. Revelation 16:1, and I heard a Openbaring great 16 voice vers out 1. of the temple saying to the 7 angels, go your ways, En ik hoorde een En- luide stem uit de tempel zeggen tegen de 7 engelen: ga uit and pour out the vials of the wrath of God en upon the giet de world. schalen uit over de aarde. Brothers and sisters, Broeders en zusters, we're on the eve of the wrath of God. we staan op de drempel van de toorn van Gods graamschap. Have you told your neighbors? Hebben wij dat onze buren verteld?
Have you went to the newspapers? Heeft u de nieuwsbericht gevolgd? Have you started trying to give the warning one more time? Heeft u geprobeerd de boodschap nog 1 keer Some te you brengen? some you gave a warning and people tried to discourage you. Why are you doing that? That's not Sommigen going to van ons happen. hebben de That's way boodschap off. gebracht en we werden ontmoedigd. Don't talk about that right Praat now. er nu niet over. Just talk about love. Praat maar alleen maar Just over talk liefde about en Jesus. Jezus. But don't preach that three angels Maar breng message. niet die 3 engelen boodschap. Don't talk about that mark of the beast. En niet het merkteken van het bezen. That's what we've been doing. Dat is wat we vaak We've been doen. kind of keeping. Wees stil, zeggen we dan. Me no, hear no evil, see no evil, Ik speak no hoor evil. geen That's what we've been kwaad en doing. ik zie geen kwaad. But brothers and Maar sisters, broeders en zusters, the event so long doubted de gebeurtenis waar we zo lang aan twijfelden, is at our door. staat bij ons It aan de is deur. time now to arise and shine, for your light is come. Het is nu tijd om te schijnen en op te staan, want uw licht is gekomen. Behold, the bridegroom cometh. Zie, de bruidegom komt. Go ye out to meet him. Gaat uit hem tegemoet. That's the message for this hour. Dat is de boodschap van dit We moment. are on the verge of Sunday En we staan observance. op de drempel van de zondag. What happened in January 2026? I'm just trying to get you to think with me. Ik wil u weer gewoon even scherp houden. January 2026, the Heritage Foundation in the United States said, we want Sunday to be made as a day of rest and worship. Januari 26. Toen men zei dat ze de zondags weer wilde stellen als een dag van rust en ja. We watch, and then what we watch? Then we turn back around and we're watching Belgium now pushing for Sunday En dan observance. zien we België die dus nu ook zondagsviering begint te pushen. Other places around the world pushing for it. En andere plekken op de aarde. Hier And op the aarde only die dat thing ook. holding everything back is waiting on America's legislation. En het enige waar Rome op wacht is op Amerika die dat ook gaat When America makes uitvaardigen. that legislation, brothers and sisters, Maar wanneer Amerika dat doet, it will be national apostasy. dan is dat nationale And it will be afval. followed by national ruin. En dat zal gevolgd worden door The nationale golden age of ondergang. America is getting ready to become very dim. De gouden periode van Amerika, dat zal verduisterd worden. That's what Trump and them thinking. They're going to have a golden age. Trump heeft het over een Oh gouden no, tijdperk. brothers. When he bring in Rome's Sunday Wanneer observance, hij de zondagsviering vanuit Rome invoert, he's bringing in national ruin. dan opent hij de deuren voor nationale ondergang. How many years have we waited for this? Hoeveel jaren hebben we hierop gewacht? How many years were we told it was Hoeveel going to happen? jaren hebben we hierover gepredikt? Many of us heard it when our hair was black. Velen van ons hebben dit gehoord toen ons haar nog We zwart heard was. it before we turned the color we are now. Voordat ons haren de Many of kleur us heard kregen it. die We we nu were hebben. young and we were strong and we were vibrant, like some of the young people here today are. Sommigen van ons die hebben het gehoord toen we nog jong en ja, vol energie waren, zoals sommige jongen hier. We heard it in tent meetings and right here at Caraville and other places. We heard it and heard it and heard it and heard it. En we hebben het keer op keer gehoord op campmeetings als deze. We have prolific speakers come from time to time in different churches, even in our own Adventist churches, Vooraanstaande sprekers hebben het ons verteld to warn us of this day and when it will come. en hebben ons gewaarschuwd voor Evangelistic deze meetings dag. were carried out in different places. Evangelische bijeenkomsten werden gehouden. Cottage meetings were set up in different parts of Germany and different parts of all over the place, all here in the Netherlands. Allerlei campmeetings werden opgericht in Duitsland en in And Nederland. people were giving the message and giving the warning. En mensen die kregen die boodschappen en de waarschuwing. But time went on. Maar de tijd ging While the verder. bridegroom tarried, En de bruidegom die they stelde het uit. all slumbered and slept. En allen vielen in slaap, But dompelden weg en now vielen in slaap. midnight is here again. Maar nu is de middernacht weer And gekomen. at midnight, En bij middernacht there was a cry made. werd een roep, ging een Behold, roep uit. behold, the bridegroom cometh. Zie daar, de bruidegom komt. The image of the beast is now here. Het beeld van het The beest is bridegroom aanstaande. cometh. De bruidegom They're komt. demanding Sunday laws in America. The bridegroom cometh. De bruidegom komt. Go ye out Gaat uit, to meet him. hem tegemoet. Get him to the most holy place of the Ga heavenly in het sanctuary. heilige de heilige van het heiligdom. The time of the closing of the judgment is about to happen. De sluiting van het oordeel is aanstaande. Don't you understand that the we judgment dat ends niet? with the righteous living? Dat het begint bij de rechtvaardige levenden. That's you and me. Dat zijn u en ik. How long you got? Hoe lang hebben we nog? How much time do we have, Hoeveel brothers and tijd hebben we sisters? nog? Can we afford to put it off anymore?
Kunnen wij ons Can veroorloven we het uit afford te not to stellen? give means and support to the places where men are preaching and teaching this message and preaching it right? Kunnen we het ons veroorloven om mensen die het echt nodig hebben niet te steunen? We got faithful men in those conferences. We hebben getrouwe mensen in de And we got conferentie. faithful men in self-supporting work En as we well. hebben getrouwe mensen die self-supportingswerk doen. And everywhere where men are faithful, the Spirit of God will be with them. En waar mensen getrouw zijn, daar is Gods geest ook. And unfaithful men, God says, I'm going to cause it to rain in one spot. En God And another spot is not going to have rain. zegt op bepaalde plekken zal ik regen laten I'm going to vallen, cause it andere rain niet. in one church. In sommige kerken zal ik regen And laten another vallen. church is going to be dry as the hills of Gilboa. En anderen zullen zo droog zijn als de I'm heuvels van going to Geboa. cause it rain in one self-supporting place. En de enige self-supportingsplek And another self-supporting place will not have mag rain at regen all. ontvangen en de andere niet. Because it will be based on the consecration of the preachers and the people. Want alles hangt af van de toewijding van de minister en de leden. No matter where you are in the church. Waar je ook je bevindt in de kerk. If the preachers are not consecrated, if Als the de church members sprekers are not niet consecrated, toegewijd zijn, they will not recognize the rain dan zullen ze de regen niet herkennen. of the first, second, and third angels' Van de messages eerste, tweede being en derde repeated engelboodschap. with greater power Die herhaald zullen and with worden an met grote intensity kracht. to call the people out of Babylon before the plagues come. Met de intensiteit die nodig is om de mensen te roepen om uit Babylon te komen. Brothers and sisters, Broeders en zusters, there was one who loved you so much er was één die Jezus zo lief had. that he gave his life for you. Er was één die u zo lief had dat hij zijn leven gegeven He heeft. saw this day. Hij zag deze dag. He saw this day that we're in now. Hij zag deze dag waarin we ons He bevinden. saw us at the end of time. En hij zag dat we ons bevinden aan het einde der tijd. And he saw that some of you would have faith in him as the high priest En in a hij heavenly zag dat sanctuary. velen van ons geloof in hem hebben als ons hoge priester. He said, Father, I would die for them. En de Heer zei, ik zal voor hen sterven. I would die for every one of them. Ik zal voor elk een van hen sterven. One Eén among you onder u is going to carry this message zal deze boodschap dragen, and be uitdragen faithful en getrouw zijn. until the master comes in the clouds of heaven. Totdat de meester komt op de wolken des hemels. Maybe it be two of you. Misschien is het 2 van u. Hopefully it be all of us. Hopelijk zijn wij allen het. Don't lose your faith now. Laat ons geloof niet verliezen. We heard the men in our day. We hebben de mannen van destijds gehoord. Many of our preachers are sleeping now. Veel van onze sprekers die zijn heen gegaan. It's a sad day Het is een trieste dag that we see taking place, dat nu plaatsvindt. but a glorious day at the same time. Voor de glorie? But a glorious day. Maar de glorieuze dag, die mooie dag. Why? Because this is our last opportunity, brothers and sisters. Dit is onze laatste kans, broeders en zusters. You think I'm exaggerating when I say that? Denkt u dat ik aan het overdrijven ben als ik dit zeg? What did the spirit of prophecy say Wat zei de geest der profetie? was the last act in the drama? De laatste handeling in de drama. What you say was the last act in the De drama? laatste daad of handeling in de drama. Among the people of God, it would be making void the testimony of Jesus. Onder Gods volk zou dat namelijk zijn dat ze weinig waarde zouden hechten aan de getuigenissen van Jezus. De geest der profetie. That's happening as we speak. Dat gebeurt terwijl we spreken. What you say will be the last sign in the world. Maar wat is het laatste teken zijn Last act voor de in drama wereld? De laatste be- handeling in de drama. The issue between Sabbath Dat zal het issue zijn. and Sunday. Het vraagstuk omtrent Sabbat zondag. And where are we? En waar zijn we nu? We're in the last act in the drama. Wij bevinden ons in de laatste handeling van de drama. It has virtually crept up upon us. En het is werkelijk, het heeft ons omringd. And my appeal to you this morning En wat ik graag u mijn aansporing. is, will you now choose to consecrate yourself to carry the message and go win souls? Wilt u zelf toewijden aan de missie om de boodschap uit te dragen en zielen te redden? Don't have time to be arguing with Adventists who know the truth.
Er is geen tijd meer om te discussiëren met Adventisten die de waarheid kennen. God needs soul winners now. God die heeft zielenwinners nodig. People who are going to spread this message. Mensen die deze boodschap kunnen Warn their verspreiden. neighbors, their friends. Hun vrienden en familieleden, Try to buren encourage other church members to do the work kunnen where they at. waarschuwen. En anderen kunnen bemoedigen om ook het werk op te pakken. And seek to develop a Christ-like character, reflect to their En friends het and karakter neighbors. van Jezus kunnen vormen. Why? Waarom? Because this gospel is preached as a what? Want dit evangelie zal gepredikt worden als een A witness. getuige. And what's the final witness? En wie is de laatste getuige? Our teaching on the Sabbath, Onze leer over de our de knowledge of the Sabbat? sanctuary. Of onze kennis van het heiligdom? What's the final witness? Wat is de laatste getuige? The final witness deals with your redemption. Dat heeft te maken met uw verlossing. The purpose of redemption was the restoration Het of the image doel of God van in you and verlossing me. is het herstel van het beeld van God in ons. When that witness is seen, Wanneer die getuigenis gezien wordt. when the people in our communities can see it, even though they want to call us extreme, fanatic, whatever they want to call us. Alhoewel de mensen in de gemeenschap ons misschien fanatiekelingen noemen, wanneer ze die verandering zien. When they see Christ living in you and me, Wanneer ze Christus in ons zien leven. and that we're at a point where we rather die than commit sin, En dat we op dat punt bereiken dat we liever sterven dan zonde begaan. it's over. Dan is het over. It's over, brothers and Dan sisters. is het over. The plan of redemption, Dan is het plan van verlossing. the great plan of Dan salvation is het grote verlossingsplan. is over because Is now voorbij. the world's unfallen, Want nu zullen de ongevallen werelden, all heaven, de hele the hemel, whole het universe, hele universum, witnesses a dying planet zal getuige zijn van een stervende planeet. with people who accepted the great plan of salvation restored, some, many, restored into the image of Christ. Van mensen op deze planeet die hersteld zijn geworden naar het beeld van Jezus. And now Jesus can come En nu kan Jezus terugkeren. because now what do they see? Want wat zien ze nu? They see the character of Ze Christ zien het karakter van in Jezus. you. Volledig weerspiegeld me. in ons woorden. Please read this, ma'am. Lees het alstublieft. You mind if we pray with you for a Mag moment? ik met u bidden? How you doing, sir? Hoe gaat het met u, meneer? They see oh yeah, yes, that is true. But you know, sir, the Bible says over Weet u, dat is waar, maar de Bijbel zegt what are hier, God's people doing? wat moet Gods volk doen? They're going Ze gaan deur aan deur. house to house, Deur aan deur. open Bibles in their hands, Met een geopende Bijbel in hun hand. and with the glory of God En met de heerlijkheid van God. reflecting in their countenance, Reflecterende in hun leven. giving a final warning, Terwijl please. zijn laatste boodschap The waarschuwing wrath of God uitbrengen. is coming. De toorn van God is aanstaande. Sunday is not the day of worship. De zondag is niet de dag van, That's what you're going to say. van viering. Are you going to be part of that? Wilt u er deel van zijn? That's my appeal to you. Dat is waar ik u toe aanspoor. You want to develop Christ-like character? Wilt u een karakter dat aan Christus gelijk gevormd is? When the burden for souls En als u een vuur hebt dat brandt voor zielen. constantly comes up in the heart, constantly comes up in your heart, En als het constant in uw hart opkomt. the work of character development is complete. Het werk van karaktervorming is compleet. In other words, the more you go to win souls De meer u eruit op uitgaat om zielen te redden. through gospel and medical missionary work, Door evangeliewerk en medisch zendingswerk. the more Jesus will be reflected in your life. Hoe meer Jezus gereflecteerd zal worden in ons leven. And we can go home. En dan kunnen we naar huis. I'm going home, Ik ga naar huis. not to America. Niet naar Amerika. I'm going home. Ik ga naar huis. I'm going to be ready at the second coming. En ik wil gereed zijn voor de wederkomst. I made up my mind. Ik weet het wel. Be ready. Wees gereed. Stay ready. En blijf gereed. And prepare others to be ready. En bereid anderen voor om gereed te zijn. Love each other En hou van elkaar. and love the work that God called you to do. En hou van het werk waartoe God u geroepen heeft. Laten we bidden. Father in heaven, Vader in de hemel. the solemnity of our times are before us. Onze tijd voor The u. solemnity In de plechtigheid is here. ervaren wij nu. Your spirit has been speaking to your people all week. Uw geest heeft de hele week al tot uw volk gesproken. He has spoken to us. Het sprak tot ons. You've spoken to many faithful people that are in here En today. hij sprak tot vele getrouwe mensen. Some talked with you this morning, Sommigen zijn door u geleerd.
And you spoke to their hearts and En u hebt minds. tot hun harten gesproken. You spoke to them through the scriptures. U hebt tot hen gesproken door de schriften. You spoke tender words of assurance U hebt tedere woorden van bevestiging gesproken. that they were being led by your Holy Spirit. En dat ze geleid mogen worden door de Heilige Geest. And you brought others here by your Spirit. Anderen heeft u ook hierheen gebracht door uw geest. Please bless them. Alsjeblieft, zegen hen. Give them the power they need to give the final warning. Geef hen de kracht die ze nodig hebben om de laatste boodschap uit te brengen. Grant us all the early rain, Geef ons allen de vroege regen. that we can experience a full transformation of character Zodat we een volledige verandering van karakter mogen in ervaren. preparation to receive the latter En rain. voorbereid mogen worden op het ontvangen van de late That regen. we might be among those who can lighten the earth with his glory. Dat wij tot die groep mogen behoren die de wereld mogen verlichten met uw That heerlijkheid. people will see Christ in you, Dat Christ in mensen me, Christus in ons mogen zien as the hope of glory. als de hoop der heerlijkheid. And then the end will come. En dan dat het einde mag komen. Because they will be seen that heaven and earth, Want dan zullen ze de hemel en aarde zien. through God's people developing the character of Christ, De hemel en aarde zal zien dat het karakter van Christus in Gods volk tot stand komt. are now one. En dat het nu zover is gekomen. Help us, Lord. Help ons, Heer. Forgive us. Vergeef ons. Thank you for the cleansing through communion. Dank u wel voor de reiniging door het avondmaal. Now give us strength to walk in thy ways. En geef ons kracht om in uw wegen te wandelen. And put away sin. En dat wij zonde weg mogen That our laten sins can be zetten. forgiven, pardoned, and blotted out. En dat onze zonden vergeven mogen worden en uitgedelgd. In Jesus' name. In Jezus' naam. Amen. Amen. It was. Yeah. It was beautiful, the three measures. The three measures, the three wheels. Brothers and sisters, Broeders en zusters, this was a present truth message. dit was een typische present truth boodschap. And what it should be is that we should be having messages in all our churches every Sabbath. Zulke boodschappen zouden we elke Sabbat in onze gemeentes moeten horen. Yeah, that is the duty of all the congregations. Dat is de taak van alle kerken. At this time, as you can imagine, these meetings have some cost. Zoals u wel begrijpt, weet u dat deze bijeenkomsten, daar zijn kosten aan verbonden. And if the Holy Spirit impresses you to support with offering or tithe, En als de Heilige Geest u inspireert om dit te steunen met offeranden of tiende, you may do so. dan kunt u dat doen. Brothers and sisters, I'm going to make this appeal to you, and I'm only saying it that's right. Dit ga ik ook even zeggen, broeders en zusters. There are not many meetings nowadays that we have that people can get together and we can talk about real issues. Er zijn weinig bijeenkomsten waar wij echt belangrijke issues kunnen And bespreken. I als only deze. ask that you will please think about what the needs are here, and we appreciate it very much, whatever you give. It does help the cause, it does help the work of God, because En we het zou all, fijn zijn als u rekening houdt met wat hier nodig is en dat u kijkt hoe u kan helpen. we all have to finish this work. Want wij allen moeten ons steentje bijdragen in het No, afronden van dit werk. no one man, Het is niet een one-man show no one ministry en het is ook niet één ministry die alles doet. is an island.
The people, all our churches, Alle gemeentes, all who are faithful, allen die getrouw zijn, no matter where we are, waar we ons ook bevinden, it's time for us to finish the work. het is tijd voor ons om het werk af te ronden. And where people are gathered together in means and are organized, we need support. En waar mensen samenkomen en iets organiseren, ja, is er ook hulp nodig. If the Holy Spirit moves on your heart to give us help, we appreciate it. Dus als de Heilige Geest u aanspoort of overhaalt om te helpen, dan waarderen we dat But enorm. we are told from the spirit of prophecy, we are to appeal directly to the people. En zoals zuster White ook aangeven, we moeten ons direct richten tot de mensen. And so I'm appealing directly to you as a people Dus dat doe ik ook, dat doe ik nu ook nu. to help if you can. Dat als u kunt helpen, dan May wordt God dat bless you, because only the Holy Spirit can lead enorm you. gewaardeerd. Maar het is alleen de Heilige Geest die ons die wil kan geven. No man can tell you, Geen mens moet het u opleggen. only the Spirit of God can tell you. Alleen God moet ons daartoe leiden. God bless you. God zegen. So we'll ask Brother Elton and Josiah to pass on the plates. Isaiah en broeder, die gaan langs. And we will ask our accordionist to... If you could play some music while they do the collection. Yeah. We are thankful with the free givers. Free givers. Oké, we danken de de vrijgevige gevers. That money is for the work of God. Het werk wordt besteed aan het werk van God. And it will be used to push forward the everlasting gospel. En het zal gebruikt worden om het evangelie verder te verspreiden. And we pray that the Lord keeps this place, as a beacon of light. En we bidden dat de Heer deze plaats mag blijven gebruiken. We have a special music. We hebben een speciaal lied dat gebracht gaat worden. Amen.
We'll do one more. The title of that song is As Jesus There Is No Other Friend. Amen. We will have a word of prayer for blessing the collection, We gaan nog een woord van gebed hebben. Voor also het for ophalen van het ending geld this service. en het afsluiten van deze dienst. And as you know, when you hear the ringing of the bell, then it's time to eat. Ja, en als de bel rinkelt, kunnen we gaan eten. Father in heaven, Vader in de hemel, we thank you for the money that was collected. dank u voor het geld dat opgehaald is. We thank you that you bless the ones who gave it, En wilt u hen zegenen die gaven? that you bless their families, Wilt u hun familie zegenen? their enterprises, En al hun ondernemingen? and also, Lord, that you bless them spiritually. En dat u hen ook geestelijk mag zegenen. Father, we ask you that you keep this place as a place where the light can shine out. Bid u dat deze plek mag blijven dienen als een plek waar het licht vanuit mag gaan. Thank you, Lord, for the word that was taught this morning. Dank u wel voor het woord dat gepredikt werd. And I ask you, Father, that you help us make decisions for eternal life. Om beslissingen te nemen tot het eeuwige leven. In the name of Jesus, In Jezus' naam. we ask it. Vragen we Amen. dit.
Amen.